in uitkomen moet, in de manier waarop ik schreeuw. Als dan nou, dat is een vervelende denkoefening, ja, die ik die nou even voorlees. Nou, vooruit maar. Dan valt je naast even in sliep op een bank en dan wordt het wekker. En in Holle is dan krijgelijk goed, maar ik is net miskrauwen. Wat, die Holle is? Die Holle is nog correct, zat hij nou is. Ja, Die mentale toestand Ja, is ja. nog correct hetzelfde, ja, maar ik is net miskrauwen. dat zou kennen, ja. Wat zou dat van jou budgetten als het net miskrauwen Nou, kost? heel slim, dat zou heel slim wezen. Ja. Ik zou het heel erg missen. Wat mis je dan? Want ik zou nog wel, dan zou ik dus nog wel denken kennen. En dat ken je dan net meer, maar kan ik dan nog wel praten? Ja. Oh, dat scheelt dan al. Ja, maar net praten Nee. in de zin van dat is En een boek dicteren. ik zou net een oor vastschreeuwen kennen van schreeuw nou wat ik Nee. nou opdenk. Dat ken ik net. Schrijven, Nee, maar dat is, zou ik net kennen. schrijven is geen optie meer. Ja. Nee, dat zou ik, nou, nog praten, dat zou al een, dat soort aanstekelijk. De kist ik wel meestal vaststellen die het nog wel goed bij haar hollen ben en ik niet meer praten kennen. Ja. Toch een infarct, dat is helemaal vreselijk. Ja. Je kan niks meer duidelijk Je zit maken. er helemaal opsluiten. Ja, ja in dat, hun eigen dat was hollen. er net om te denken. Nee. Dat is zo heel verschrikkelijk. Zolang je praten kan, dan denk ik, nou ja, dan zou ik het toch accepteren, dat is zo. Jammer. Maar kun je op Heel- pratend dezelfde gedachten formuleren als schreeuwend? Nou, op schreeuwen dacht ik het toch weer oors, ja. Tuurlijk. Ik piel er wel lang mee om, ja. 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 Maar ik ben wel iemand die het kwart schreeuwen wil, ja. En dat is net altijd het allermeeste. Om het heel kwart te doen. Maar Waarom was dat dan? die neiging heb ik wel. Waarom? Ja, dat past bij het beste. Makkelijk. Ja, makkelijk. Ja. Oké. Nou ja, er net omheen praten. Nee, want dus schreeuwt in dat boek heel direct. Ja, heel direct. Ja. Ik naar de gevoelens van de meester daar. Die beschrijft heel direct. Van Ja. dat is hoe hij hem viel. Ja. Om die en die reden. Ja. Klaar. En ik als de- lezer mooi mijn dat... haatpersoon, die mist wel bij geliks, want als er ergens iets het begin ontdekt van vreugdskip, dan is dat iets dat hem heel tijd weer boppen komt. Dat vindt hij dan heel wichtig. Ja. En dat past in die vermiddens vanzelf net zo bot. En hij zit vanzelf al sowieso als een soort autist in mijn koor. Dus, Ja. dus wat dat betreft, ja, is dat al dreig. Ja. Ja. Die hebben het ik dreig. Dat is nou bezig met een Nederlandstalige versie. Wat? Dat is nou bezig met een Nederlandstalige versie van de 18. Ja, En die gaat naar een landelijke uitjouwer. dat weten we nog net. Daar wil ik het nou dus net over hebben, want alles komt nou al... dat heb ik zo al... In de Christvakantie? Als ik het hem wel vertellen kan. Is het in de Christvakantie bekend of nog net? Waarschijnlijk wel. Oké. Hoopst erop dat het een grut nationaal... Nou, dat weet ik net van, dat het mijn oren dingen te krijgen. Waar toch dit nou komt. Hoe dacht dat ik in oorlis mij aanvoeg dus. Maar we weten verder ik nog net wat dit uithelt hier zo. Maar het wat mij wat oors te krijgen, dat zeg ik nou net. Want dat mocht net in de krant, dat zei het Oké. Ernst. Dus. Dat is zeker net erover. Nee. Oké. Abe de Vries, die had Ik ben even los van dit boek en dat het lukt. Ik ben wel benieuwd naar als het, hoe gelukkig zou het hij mooi zien als er nog bij de bezige bij uitkwamst en er zo'n 100.000 exemplaren van de 18 drukt worden en dus de literatuurprijs winnen. Zou dat euforie wezen of best al... Nou, de euforie is zo in elk geval een te grut wezen, denk ik. Ja? Ja, dat denk ik wel. Maar ik zou er wel blij van wezen, ja. Oké. Maar op dat moment hou ik toch mijn nuchterheid wel. Ja. Dat is mooi. Het is nou, Het is mooi, maar het... Abe de Vries bij Grieks, ik kwam zoeken nog even zitten wat hij bij de uitgifte, bij de presentatie van dit boek, had er dus... hij had een liedse inleiding gehouden. Ja. Oormissen. Of heeft dat gelezen? Ja, klaar. Nou ja, dat vond ik al... daar heb ik eigenlijk voor de rest van mijn leven wel genoeg aan. Dat vond ik eigenlijk hartstikke mooi, hè? Ja? Ja.
Maar, maar die- ohne een, dacht ik, nou weet ik even net wat het bedoelt. Van, het heb ik vergeten te vragen, want het ging gewoon vragen. Ja. Maar dat er dan helemaal ohne een, dan zei er dat ik nog die verhalen van die ondernemers schreeuw. En hoe die, nou ja, en die dan nou op zijn website staan. En dan zei hij, dus kwart zijn vintage Achie. Dan denk ik, wat zou er daar nou maar bedoelen? Vintage Achie. Ja. Dat is de smaak van vroeger. Opnieuw in een nieuw jasje. Ja. Nou, daar komt hij mij als conclusie op die verhalen van die dingen, van die Ja. Ja. ondernemers. Nou ja, fijn, Misschien was dat het weet ik. avond maar een belly. En maar ik kwam in Trouw, vlak daarna, en ergens daar stiet dan, net als hij dat ik dacht, dat vintage, dacht hij dan cursief. Ja. En dan gewoon het. En er stond precies hetzelfde, ik vintage en een naam van een schreeuwer. Maar cursief kun je wezen omdat het een boetenloos wut is. Dat je dus om die reden cursief schreeuwt. Maar in de Trouw stiet het op precies dezelfde manier. Oké. En ik denk, wat, dat is misschien dus, daarom vreeg ik het misschien nou inmiddels een bekend begrip ergens van. Maar dat Vintage is... weet ik net. Dit is vintage. Dit tafeltje. Ja, maar... Dit is eigenlijk Ja. jaren 70 in een, Ja, ja. in een wat nieuw jasje. ja, Dat is ja. vintage. Nou ja, enfin, hoe dan ik. Ja. Maar ja, dat weer verder wel een heel prachtig verhaal voor zelf. En die zongen. Ja, niet zo. Ja, ik leuk. Prachtig. Ja. Oh, dus dat heeft lezen. Ja. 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 Ja, is leuk. Die een groot compliment van zijn mem hier. Ja. Ja, en er zit nog er zit een fjouwer van de 5 zwanen weer er. De vijfde die zoekt voor de eerste keer, die heeft een hekel aan dit soort dingen, maar nou zou hier uit hemzelf zijn. U zie ja, hij zei, jee, ik ken het nou geweldig, vond ik het. En dan moest het plotseling op begrafenis, kon ik net voor. Ik denk, hoe is het nou mogelijk? Maar fijn. Ja. Fjouwer weer er en uw oma die zit er ik en een oor van mijn vriend die zei dat oma toch dat verhaal van Frans Bauke helemaal ontroerd weer zei. Ja. Ja, Ja. Ja. prachtig. Ja. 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 En Ja. wat die het hij dat hij Ja. dat... Wat die het hij dat hij er weer? Dat hij dat deed? Ja, wat Ja. die hij dat? Oh ja, ik vond het echt geweldig. Ja? Ja, zeker. Ja, prachtig. Ja. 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 Je zegt maar zo'n mem, ha? Nou ja, ik ben heel tevreden hoe mijn bern. Ja, oké. We zijn maar zo'n bern, hè. Ja, dat heet toch ik heel oorschap. Ja, dat is ik zo. Dat is ik zo. Ja. Ja. Nou, Ja, dat is prachtig. ja. Ja. Ja, zeker. En dan wist ik nog tekeningen bij die zou Ja, dat is even een peert van die tekeningen, dus ik wel even leuk. Van, dit ken je boven dit. Dit stier, dat zit ik toch even, Charlotte alleen nog dit vaststukje van, Ja. Ik kom maar bij die. van ja, dit. Men is bezig in Bolsward met hetze. Die riekt naar anarchie. Dat Dat moet weer- er in. Dat weer doet wij begonnen met bezwaarschrift naar de gemeente. Oké. En daar kon die burgemeester absoluut net oer. Nee, Daar hè? kon ze net mee omgaan. Nee. En dit is ook wel prachtig. Dus Maar wacht even. Wij dit dat bezwieren hoor. keer over een dik, dit ze hebben wat wij oerdreun vonden of zo wat. Oké. Dat moest het wel. Nou, dat Oké. weer gewoon. Maar daar konden ze er net mee omgaan. Nee. Nee. En kon je ermee omgaan dat hij op zo'n manier op je Nee, reageerde? ik net, maar Herman wel. Nee, ik kon er net mee omgaan, maar nee. Maar uiteindelijk laken we erom, ja. Maar in het begin dan... maar we hebben in Boals het ik van... dat het Martinushuis, dat weer een verzwarigingshuis voor ouderen, dat het een heel skof leeg stier. Mhm, mhm. En toen in de Christvakantie, dan waren er wat studenten uit Balzert die dan thuis waren. En Ja. die hebben toen dat gebouw bezet. Ja. En uw jongste zoon, die weer nog gewoon in Balzert, want die weer 15, dus die weer nog gewoon bij ons in huis. Maar die jette er zelf dadelijk bij. Die zit in het bestuur, Ja. dadelijk weer. Ja. En, Tot trots van maar zijn dat moeder. weer, ja, dat weet ik niet meer, maar dat weer zo. En toen weer
toen weer het al gauw, dan kwamen er weer de jongens, die studenten, weer naar de Christvakantie weer voort. En dan moesten de echte jongere bolzetjes en nog een paar ouderen misschien, die moesten het redden. Ja. En toen al gauw kwamen er een paar van Boetenau een drugsverslagen. Ja. En toen zei wat nou? Maar Joël erover praten, en is Joël, dat is de jongste dan. Ja. En nou ja, Joël die hier dan de illusie nog, dat redden ze wel, die bekeerden ze wel bij wijze van spreken, of zij redden dat maar elkaar wel. Ja, Herman zei, Herman ging er opnieuw heen en hij zei, ken ik hier, mag ik hier naar binnen? Nou ja, en hij lid binnen. En wanneer wil je lid? Nou, voor een Brinkstaalder in het jaar. Nou, vooruit, dat doen we. Herman werd lid. Dus die keer naar al die keerkomsten. Ja. En die zeggen al heel gauw inkomen dat redden ze hier nooit. Er kwamen hoe langer hoe meer van die jongens vanzelf. Ja. En dus toen hierden wij een keer, want wij hebben dan contact met veel die Reer van Tjerken, maar pastoren, ze weer een paar van die pastoren bij u over de vlier. En Herman zei, die moet er even maar die lui op praten, wat doen wij hier maar? We hebben hier een idee. Nou ja, ze hielden mij kwarten een oorles met de burgemeester en ze brachten het in. Nou, dat hebben ze gedaan. En de letter moest dan meer oorles komen. Nou, zeiden die mensen dan, je moet de Herman van der Meer bij uitnodigen, want dat is die gewoon weet wat er al hier gebeurt. Ja. En toen zei de burgemeester Herman van der Meer, hij beschouwde hem als een soort druk, die de boel op gang bracht. Die woede er beslist net bij hem. Nee. Hij had hem zo verschrikkelijk met mij beledigd. Ja. En toch had Herman hem er niks van onrecht. Oké. Nee, dat vind ik altijd nog Dat geweldig. is een gave. Een hij- drugscrimineel, zei het. Ja, hè? Hij had een rier zijn. Ja? De drugscrimineel voerde er niet bij. Zo. Vreselijk, hè? En wat zit hier nou eens? Nou, hier staan, dat hebben ze op miljoen hebben ze een hele grote planken bij u skeens in de doorzetten. Ja. En wij wennen boppen, dus wij lutsen een touwtje, dus er weer net zo'n soort redden. Nee. Maar oors zien we die door even die plank is op een kop terechtkomen. En dat weer de bedoeling. Dat is waarschijnlijk de bedoeling. De aanslag is hem wel vergeven, maar het zou zeer gewaardeerd worden als hij zo vriendelijk zou willen zijn de fiets terug te zetten. Ja. Maar wat ik het, ja, dit is een grap in zekere zin. Ja. Maar wie dat schrikken? Of wie dat Ja, luistert? ja, natuurlijk, toen is krikken. Ja. Maar we willen gauw overheen, moet ik zeggen. Oké. Ja. Oké. En dat hebben we dus ook nog even weer. We hebben deze tekst zelf onleveren. Ja? Ja, ja. Mooi. Ja. Mooi. Oh ja, hier wie ik nar. Ben toen koningin in Bolzen. Dit is Achie op Ja. wat voor leeftijd? 18, 19, zoiets. Wanneer weer het? Ja, 1950. Ik weer al 23. Ja, 23. Een mooi meisje. Ja, geweldig, hè? Ja. Ja. En dit wie die eerste rol als actrice? Of zit ik nou Nee, helemaal op dingen? dat weer toen ik in de eerste klas van de legere squadron zit. Toen weer ik een beppe. En, Ja. en toen zit ik in zo'n rieten stoel Ja. en stoofke. Ja, ja. Nou, en dan moest ik... En begon het aan mij dat ik wat ergens uit een koerke helde moest. En dan voer ik bij de hele boel van hoor. Nou ja, maar ik werd er weer op reis zetten en het spel gaat terug. Dat weer in de eerste rol. En ik weet alleen nog maar één zin. En Ja. dat is... ik loop naar de 70 en ik ben nog kras. Oké. Leuk, hè? Ja, En dat weer in de eerste rol. dat is mijn eerste rol. Maar wat doet hier? Wat voor zelskap is dit? En wat, En in wat niet zo de? in de oorlog Ja. schreeuw ik de eerste toneelstukken en die spelen wij. Ja. En wij mochten dan na 8 uur jongens net mee boeten. En wij, wie toneelgroep En Bolzers? ja, van een vriendin. En Ja. een ervan die wennen in een wijnberg. En dan in Tjuster stiekem oren zitten. En dan van de familie en de docenten van Squallen, van de Mulo, voerden wij de heilige Agnes op. Ja. Het leven van de heilige Agnes en het leven van Willem van Oranje. Oké. Dat zijn de eerste toneelstukken die ik schreeuwde. Ja, ja. En dan wie us heitsa, dan vooral dat stuk van Willem van Oranje, daar konden we wel wat meer grappen in doen. Dat heb ik die. Ja. Dat vond hij leuk.
Dus dat wist al wel toen ontskroven. Ja, dat wel. Ja. En in 64 heb ik een eerste bennenboekje geschreven. Ja. Dat wel, dat is ik uit Joen, daar heb ik toen nog een prijs mee gewonnen. Dat weer voor de stichting het Fries Bennenboek. En daarna heb je 34 jaar net miskregen. Wat? En daarna heb je 34 jaar lang net miskregen. Nee. Nou, je is toen nog wel heel geïnteresseerd voor. Nee. En toen ben ik weer begonnen. Dat is een mooie foto, Achie. Ja, dit ben die orenmeester. De eerste, dus er is een foto van het stadhuis bij, hè? Pak dan maar even. Wat dan wist was het... Ja, wacht maar even. Dan, vertellen was of Shannon was. nou ja, dat vind ik. Ja, ik weet het net. Ja. Dit ben de spelers ik. Hier kist even Sjen. Ja? Maar hier hebben we het stadhuis. Ja. En Toen het stadhuis nog stadhuis weer. apotheker Hendricks die hier de tekst schreeuwt. Ja. Een prachtige tekst. En de haan zie erbij, die zorgde voor het lood. En dat is met geweldig west hebben, want ik hier, net als nou net wat op, helemaal niks. Nee. En toch weer dat, want datzelfde hier wie ik Zwarte Piet in Bolzert. Ja. En toen ik als Zwarte Piet hier wat zei, toen zeiden de meesten dadelijk, oh dat is de nar. Dus de stem, dat het hetzelfde is. Ja. Het was heel spannend voor zichzelf. Ja. Ja. Toen is het huis nog En stadhuis. eerst hier het Franciscus koor. Ja. En dat zong dan Dominus Salvum Fac Regina Nostram. Ja, God zegen onze koningin. Ik als niet-katholiek ben niet zo goed in Latijn. God zegenen. Ja, wat? Wat zei God zegenen? Ja, de koningin, ja. Oké. Domine, God nou, Dominus Salvum Fac Regina Nostram, onze Oké. koningin. Regina Nostrum. Oké. Ze heeft toch nog wat leerd. Ja, ik steek een hoop een soort op, deze jongen. Ja. Vooral van het Roomse Leeuwen. Nog even en ik liet me bekeren. Ja. Dus hier op Peerskes 9, dan wie dat al vroeger zat, is er een hele grote koer of zo, nee, een ton Ja. met water. En dat weer dan Maas, toch de paten, de pastoor of zo, wie dat zijn. Dat weer dan bij water. Ja. En dan kon meestal al hier komen met een fles of zo, dan kon ze in mijn huis nemen. Ja. Vullen in mijn huis nemen. Ja. En dan zei u, nou is het wel wat, zei er. Nou heeft er een hond in priest zijn. En hij zei, het zou nog net zo slim wezen als het net een protestantse hond was hier. Ja. Maar katholieken dat zijn weer een dus soort grappen van uw site. katholieken zijn beter in humor als Ja. protestant. Want een protestant hier nooit zijn, die schelden hem op, maar dan dat katholieken gewoon weer. Nee. En letterhelden Frans Bouke en Ober, die helden ik, dat is de eerste en de laatste keer dat we dat nog deden hebben, nou, dat we trouwd weer, Ja. die woorden dat te krijgen. Die mochten een fles wijwater helden. Ja, En die lieten dadelijk de fles vallen, dus de fles stikken. Nou, dan zie je een nons erbij en dat weer net slim, want ze hier nog wel een fles. Dus de jongens mochten mij naar het huis van de zusters. En daar hebben we dan nog een oude kamer. Ja. Die is nog heel mooi altijd. En daar moesten ze zo lang even wachten, niet waar. Ja. En toen kwamen ze later thuis en toen zei Frans Bouke, nou, ze weer in die kamer was. Nou ja, hij zei, de wanden, dat ging nog wel, zei Frans Bouke. Maar hij zei, het plafond, dat was een kerkbid voor ons plafond, zei hij. Omdat het zo'n prachtig versierd plafond. Maar dat hij dat wit betocht. Ja. Een kerkbid voor ons plafond, zei hij. Schitterend, nou? Dus van humor bij de katholieken. Ja, dit weet ik echt van. Dan denk ik, hoe komt hij op dat wut? Ja, dat het wut dat nooit beroekt worden. Als dat ik nou scroller best, als dat soort dingen juist, dat is het voortrijkst. Ik even als een ondertekening ergens op. Van, dat klinkt misschien nog wel eens broekers aan uitdrukking of zo'n opmerking. Nou, dit soort dingen weet ik gewoon nog wel. Ja. En die drie schriften die ik had, nou, daar kom ik heel die dingen in die ik nog nooit... Als ik nou werd, die heb ik hier net zien. En dan denk ik weet een dingen wel. Nee, er komt toch weer allemaal dingen in die is heel... Maar had ik altijd een ondertekening, een boekje bij die? Ik dacht nou nog... Ja, toen deden we dat aan Joes. En dan werd ook vaak zo dan... Waar heb ik nog die tekeningen? Oh ja. Het is hier wel wat een bende, maar ja. Ja, dan maak je er een rotzooi van. Dit zijn allemaal foto's van uw Bernie. Ja. Ja, dit zijn die tekeningen.
En dit is een boek van... nou, dat is alleen nog maar als vartbeeld. Dat hebben wij toen Herman dus... nou, op een paar jaar voordat... nou, het was veel heel een hennen bij Herman en dat u Bernhoes aan. Wij regelen het zo dat er alle weken een van u komt. En dan zeggen we, zien dat we Herman nog mei, dan deden we nog een klusje, zodat we mei onder het werk krijgen. Nou, en van al die dingen die ze dan dienen, de klussen, Ja. daar heb ik al hier foto's van maken. Nou, dit is een patiënt. En de teksten bij schreeuwen. Dat is dat. En dan hebben we de tekeningen van de band liggen, Ja. een paar cent. Ja. Ja, en dit was wel heel leuk dat we dat ze dat dienen vanzelf. Ja. Ja. Hier ben ik begonnen. Een digitale camera heb ik ervoor gekocht. Oh ja. Ja. Zat hij in de bibliotheek en moest ik... Nou ja, we hoorden het al hier net uit te lezen. Het is maar even het idee, dat is even just... Ja. Het eerste wat ik in de hand heb is hier dit- een advertentie. Dit had er voor de Milieuclub die een tier hebben we dat volgehouden. Dat ze bij de bedrijven 1 keer in de week al het plastic ophelden. En dat Ja. persten ze. Die pers het Herman persoonlijk betellen voor 300 goenen. Ja. En dan perste hij het tot pakken. En Ja. dat, die kon Lancaster dan... Nee, Lancaster. In Snes. Ja. Landindustrie. Ja. Nou, dus, maar ja, op een tijd moest het allemaal van één soort wezen. En toen kon het niet meer. Nee. Want wie eigenlijk, want ze kwamen erin om. die Ja. plastic. Ja. Maar ja, dat had er toch alle jaar dien, ja. Ja. Alle weken weer. Ja. En ik heb voor het rauw advertentie in de hand. Die laai je Dat is vanaf van hem, ja. Ja. Van, Ja. ja. Net een religieuze tekst erbij, hè? Nee. Bewust net? Nee, ja, bewust niet. Nee. Even zien wat dit is. Oh ja. Oh ja, man om... Ja, dat zei ik. Ik zei 2 dingen... De band het al hier dien. Nou, Ja. ik zei 2 dingen wat ik erin heb. Een man om van te houden wat ik erin heb. En de naam van zijn huid en mem. Dat wil ik ook. Dat vind ik altijd dat heel vaak Ja, ja. ontbreekt. En dat wil ik toch. Ja. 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 Nou, verder hebben ze dat... De band dat met elkaar al hier... Ja. Ja. Oh, dit is van Herman 80 jaar. Oh, hier, dit is ik nog een boekje van hem. Ja. Allemaal over Herman. Ja, verhalen die hij vertelde. Hij is 86 geworden, hè? 86 in de witten, ja. Ja. Maar hier, nou ja. Ja, dus dit zijn allemaal foto's van Herman. Nou ja, alle band hebben er aan mij werken. Deze kaart hebben we toen verstuurd. Dat heb ik van Boppen al fotograferen. Ja. Nou, dat is echt Dat ben die karakteristiek. bladen die hij onder het op. Ja, dat is ja, precies. Mag ik mij vesten? Ja. Dat is een van de laatste dingen die er dan nog dienen. Altijd Ja. met die bladen onder. Altijd weer die bij die bladen nodig. Wie de yes dan ik het mooiste Ja, dat seizoen vind je altijd van, hè? mooi. Nou ja, maar wij hier in het Esdoorn en daar valt het hele ier wel wat uit. Oké. Dus dat is ook fijn. Het kan mooi uit. Ja, het kwam heel mooi uit. Ja. Ja. Nou ja, hier hebben we alle band en Paak en Beppers is dus al hier in Skreun. Dus dat is Ja. wel heel leuk. Ja. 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 En dan, ik sla ze nog even En, terug, hè? ja, maar dat komt net correct van dat ben dan ik weer mij terwijl Beppers, Paken, Sissers. Ja. Nou ja, dit is mijn oudste zoon. Ja? Ja. En Ze dat is komt- de enige die in Bolzert wennet, hè? Nee, die werkt aan Erasmus Universiteit. Oh, maar dan wennet er in Bolzert, De of niet? Ober wennet in Bols. Oh, maar dat is Dit net de is oudste. Ober. Dit Oh, is maar die Ober. is net de oudste. Ober is op één naar de oudste. Oh, sorry. Ja, ja, Oké. ja, ja. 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 En dat is dus de vrouw van Ober. Dit is Ober. Oké. Ja. Ja. En de rest Dat, wennet dat, al... de dat rest, is dochter, dat is al niet. ja? Ja. En de rest wennet al je boeten Friesland? Ja, ze werden al hier boeten in Friesland. En- Eén van Bouke. En gist er Dirk nog wel eens in, of komen ze alleen naar Ik ga er nou net meer heen. Nee. Nee, het kan wel, maar... Nee, als Nee. het de beurs naar Hazel is. ja, Ober weet alles van platte groen en alles. Hier had er een oude steen, het er voen. Ja, Oké. is altijd met oude dingen. Van, Oké. ja. Ja, Die plaat die ken ik van Bolzert vroeger. Ja. ja. Dit ben die meesten uit Duitsland die nou komen, deze. Ja, Nee, dit is Sip Huytema, maar deze wel. oké. Hij is daar, hij is nog 10 hier bischop geweest, Ja, maar nou is er bij emeritaat. oké. Ja, en een vriend van die is erbij, maar
Die had zijn 65ste jaar hier bij ons vier toen. Ja. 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 Nou ja, dit weer feest in Balwert. Ja. Dus kon hij helemaal zingen toen de motortram voor het eerst op Bolzwart kwam. En versen, ik ken het net zo goed. Achtervolgd door Jan en Alleman. Dat kon helemaal, die liedjes kon versen Oké. door alle uurtje hollen. Ja. Oké. Ja. Ja. Een nicht van mij. Tjette, Treun, bij Herman. Ja. Ja. Dat is dus Joël, en dat is zijn vrouw. Dus Joël is de jongste. Ja, Het een ICT-bedrijf in Arnhem. oké. Is het ook jammer dat ze 4 voor het wenning? Nou, als ze komen geregeld. Dus ik zeg ze wel, hier is hij nog een keer. We ze wel alle hier even 1 keer schoon, hè? Ja. Nou, de Dan bergen. mag je niet in oorslaan. Nee, want anders dan komt het goed. Nee, daar krijg je praatjes van. Ja, die heeft hij allemaal poetst. Ja. Ja. Dat is uw Siaard, maar daar komt direct nog wel even van. Ja, die tellen we heb nou net maar, hè, deze foto. Ja. Want dat is alleen nog maar op een reg. Ja, daarom. Dat moet nog even Nee. beter. Ja. Ja, Nou. Was ja het toch dit echt? is een beetje. Ja, Ja. Siaard. Ja. Wat Siaard, ik? Ja. daarvan zei mijn broer, die zei altijd dat hij van Siaard altijd, als hij Siaard zegt, hij zei dat griezelig, zei hij dan, hoe die op jou van vroeger leek. Zei Oh ja? hij. Ja, hij Oké. zei, ik vind het griezelig, zei hij. Ja. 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 Zie je, dit hier helemaal dus geen nog meer aan om dit hier te vaaien. Allemaal die potten heen. Hoe was dat nou dan? Als het alleen nog mist. Nou heb ik het nog zo. Nou, Maar vind je het leuk? maar Omdat... de band die komen nou nog altijd geregeld, dus dan doen ze wel eens wat. Ja. En En wat- ik dacht het zelf ik nog, ja, Ja, hè? toen. Ja. En het hoers had ik zelf Met nog plezier zin. of met geen zin? Wat? Met plezier of met geen zin? Ja, met plezier wel. Ja, hè? Ja, maar ik weet net hoe lang ik dat nog volhouden kan al hier. Nee. Vooral net van het pad is al om het werken in de tuin. En ik wil net zo'n echte stille tuin hebben. Van, Nee. Had je mezelf ontworpen vroeger? Ja. Ja. Maar Dat is best dat nog mooi de die- klas. Dat deden wij al, doet wij nog net iets in het bedrijf zitten. Dus Nee, ik ging er altijd wel aardig iets aan. Ja. Oké. Ja. Dit is dus Aliet dus en mijn dochter, hier ik. En we hebben de Siert nog even in en Maarten nog even in beter hebben nog. Ja. Maarten en Siert nog even. Dit is Maarten, Ja. hier ik. Ja. Ja, deze. Ja. Dat weer eigenlijk, de hek leest een heel peteer mijn hond. Want ik zei, wat, er was vroeger eigenlijk haast de grootste fantas die we hier. Dat wie ik van die olifant. Oh ja. Ik Ja. zei, en boeken schreeuwen. En, Ja. Ja, wat doet hij nou? Nou, en toen, hij werkt ik in de ICT-sector, maar hij Ja. dacht dat dus vast zijn broer die dan een eigen bedrijf Ja, had. ja. Maar hij schroot net is hij vrij. Maar hij ontwerpt dus wel dat soort dingen niet. Dus Ja. er komt wel creativiteit Ja. bij te pas. Maar hij schroot net. Maar hij schreeuwt net. Nou, Schreeuwt is- maar ze kennen alle hier heel goed schreeuwen. Oké. Ja. Maar er is geen meer aspiraties als schrower? Nou ja, mijn dochter heeft een tekstwinkel, dus die dacht veel. Oké. Die dacht veel. En Siat, die is journalist, die werkt in... Die is ik met taal bezig? Ja, dus ja, maar als schreeuwen bent alle hier. Ze kennen alle hier goed schreeuwen, ja. Ja. Een hele domme vraag. Sorry dat ik hem nou pas stel. Maar hiette zij al je Van der Meer? Is Van der Meer Ja. de naam van Herman die zijn oernaam had? Ja, nou dat ja. is net in Famkes naam. Mijn famkesnaam is Van der Klei. Oké. Dat is eigenlijk veel bijzonderder, want alles wat Van der Klei heeft, komt allereerst van die ene Joodse familie. De Oh ja? orde van der Klei is binnen net. Oké. Nee. En dat is het verhaal wat in oor 40 Ja. Ja. broekt. Dus als ik daar, toen wij trouwden onttocht hier, heer ik me gewoon Van der Klei neemt. Ja. Dus van welke werden, hebben we nog nooit hoe het echt Siat hadden. Maar dan hebben we nou, ik zo, nou ja, fijn, hij is al best, maar het is... Ja. En dan, als ik dan als ze dan woorden dat er klusjes met hem die, dan hielden er heel vaak geen nacht aan. Hij deed dan wel Ja. uiteindelijk. Ja. En dan werden ze aan de gang en dan zei hij standaard. En dat op zondag. Mooi. Ja.
Nou, we hebben zeker nog eens een luid, of net? Dat weet ik niet. Oh ja, hier hebben we Siert nog. Ah, met zijn vriendin. eindelijk. Ja. En hier ook. Nou, dat is nog even mooi duidelijk. Ah, oké. Ja. Ja. Maar ja, ik heb wel 3 of 4 van dit soort boeken maken Ja. in de jaren. Maar Ja. ik heb hier meegenomen. Dit is een typische houding van een Ja, ja. Alzheimer. Ja, man, ja, hè? ja. In zichzelf gekeerd. Ja, in zichzelf gekeerd. Ja, En dat ik natuurlijk. Ja. ja. Oh ja, die hebben ze doen. Maar mij zijn treinen in mijn koers zetten, die stoel. Ja, prachtig. Siert en Obe en Herman, ja. Wanneer merkte dat hij... Nou, Is dat de eerste die in de gaten hier? of niet? nou ik merk het al heel gauw, maar hoeveel USB's zijn. Jeder wist er dat of dat, ik al net. Maar ja, het begint vanzelf maar wat verjitten. En Ja. dat is eerst liep het dat onschuldig, maar het wil gauw zo dat ik toch dat het net gewoon alleen nog maar Nee. verjitten. Nee. En hoe gaat het dan verder? Ik Nou, bedoel, niks van. maar zou je dat dan ik voor het zien hem? Of Nee. was dat voor jezelf houden? Ik heb er wel met de band dadelijk overhand, ja. Maar waarom net met hem? Want Eh, hij hier toen nog niet meer En begonnen wel, is. hij zei dan altijd, ik heb wat geheugenstoornissen. Dat heeft er jaren heeft er dat volgehouden, Ja, dat ja, dat alleen nog oké. zei. En dat leerde ik. Oké. Bewust? Ja, bewust. Want, Ja, bewust. Zolang hij alleen nog denkt dat dat het is. Ja. ja. Nou ja, dus juist wel, ze hebben heel wat weer. Nou, Van, nou, heeft ze deze maand hebben 2 de schutting, die helemaal kapot weer uitbrutsen. En de oren die hebben weer een nieuwe maken. Dus Oké. het is hetzelfde weer. Ja. Met voorbedachte raden. Oh, dit is een stoep die weer terug. De boorman die deed hier wel, die zegt dat er een van de gemeente kwam en die de stritten met giftspuit die. ja, ja. En toen hij zei tegen mij, ik heb even zien die man zei dat hij bij hem de stoep even dacht. Ik zei, dat mag helemaal niet, dat Nee. willen wij net. Nee. En toen heb ik uitrekenen hoeveel lietse beestjes daar om neergegaan binnen. Dat in de krant zetten. Even snel uit, hè? Ik denk dat dat het is. Ja. Stilte in 8, nou ja. Zoveel vierkante meter, zoveel Minimaal 200 wormen, 150 spinnen, 100 loopkevers, 15. Ze zouden ongetwijfeld worden verdrietig. Dat is wel een jongen, mooi. Nou ja, we hebben nog wel hand, hè? Ja, dat mag zo bepalen. Nou ja, we hebben haast wel de uit zeker. We binnen, ja, we Ah, binnen, en onze maat zijn gewoon wel eens, ja. mooie foto. Ja, hier zit hij ook. Kom eens aan mijn hart zetten, ja. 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 Nou ja, we weten het nou wel. Nou, dan gooi je hem Dat tegen. kan wel van, ja. Waar was hij nog? Ja, nou nee, dat net, maar nee, ik heb hier nog net. Weet je wat ik zin in, hè? Kop Van, koffie. nou, is goed. Moest ik nou een koffie? Jawel, ik wel. Jawel. Of iets anders? Nee, dan maar koffie aan. Als ik nog geen honger? Honger? Nou, nee. Nee? Nog net. Oké. Ja, dan maak ik het En wel dan koffie. zit ik het wel. Ja, graag. Ja. We dachten nog even, in elk geval even die tekeningen van die band. Oh ja. Dat is ik wel leuk even. Ja. Eigenlijk moet ik haast nog even naar de wc. Ken dat? Wist je wat we doen? Nee, doen ik we- dacht het in boeten wel even. Ik Ja, dacht- maar als Gerard, die jet nou in de regieauto dacht zo saai als naar de wc was, dus die komt er nou om. Dus Ja. als het 1 minuut wacht, dan krijgt we even begeleiding en hulp. Wat? Dan? Nou, als het 1 minuut wacht is, dan komt Gerard er even om en dan Ja. helpt hij daar even Oh, naar de zo. wc. Want Ja, anders dan mag hij want niet ik in mag zitten. nog wel even wezen. Ik pak die jas even, Ja, Freddy. pak de jas maar even. Ja. Lukt dat? Ja. Oh, hij komt er al aan. Ja. Maar dan was net in die Ja. eertje hier in het Nee. Chester. Nee, maar het moet eigenlijk nog even wezen. Ja, hè? Dat merk ik nou als ik daar steen ga. Van, Ja. oh, nee. Ja, wacht maar even. Gerard, die komt zo wel. Nee, maar ik zeg wel eens, dacht ik het gewoon boeten even. Ik ken toch ik wel. Nee, joh.
Dan is een dame. Nou ja, Dames die zitten dan in de Ja. bosjes. Ja, nou ja, hier kan dat wel even. Ja? Nou, dat wil ik net om in weten. Nou nee, maar hier hebben we geen conceptpapier hier. Nee, Nee. nee, Nou, vanaf. nee. Tja. Hij komt er nou hoor. Lukt dat? Voorzichtig, Ja, hè? dat lukt wel. Dan komt hij al hoor. Ik mag nog even naar het huisje. Kom maar. Mooi.
het is leuk dat het gebeurt. Nou, we zijn er alweer. Wacht eens, de eerste keer door. Oh ja, ja. Ja, kom klaar. Is dat Mooi. alweer? Klaar. Slagen? Ik heb van hem, daar zou ik een boek schrijven, zoals. Ik ga wel een boek schrijven. Heeft al Ik een ga wel boek 2 schrijven? boeken schrijven. Echt waar? Ja. Wist je dat net? Nee! Dat hoor ik nou pas. Ja. Ja. Nou ja, als nou wat nog, heeft nog wat te eten of zo wat? Ik vind nou, ik heb nou eigenlijk toch Wij wat gaan zien. Ik heb nog een stukje Wat bal. heeft er nog? Ik ga koeken. Wat is dat? Ik ga koeken, fruit, ballen. Ja, een stukje ballen. Ja? Ja, als dat kan. Een bruine ballen, of een krentenballen, of een suikerballen, of een Oh, geroosterd krentenballen broodje. vind ik wel lekker. Krentenballen? Dat krijg ik thuis nooit dus. Kan ik een geroosterd broodje voor die maatje? Wat zei je? Een geroosterd broodje? Geroosterd? Ja? Nee, dat kan zo wel. Ja? Jawel. Oké. Van, nou ja, dit weer die, zeg even een peer... En was er altijd net verlet van een oorke sliepen? Nee, ik Nee, heb hè? er heel nog geen verlet van. Nee, hè? Nee. Net een leeuwen. Nee, ik snap het zelf ik net, maar ja, toch is het. Dat vind ik echt net een leeuwen. Het is toch net een leeuwen. Dat Nee. wat zei Gwasse Brouwer dat vaak. Ja, hè? Het is net een leeuwen. Nee. Ja. Het heeft niks dat alles strommenkool komt, want Oké. dat zullen we thuis wel. Oké. Ik ken ook nog wel even straks nog even een peer van mijn eigen gedicht nog wat voorlezen, als dat wat is. Maar, nou, dat zit nog ergens in. Oh, die herkennen die aan het sas zitten. Ja. Zullen we gewoon de tafel een beetje dekken? En Ja, dan kun je ja. de scherm houden. De tafeldekker, dat is wel echt. Ja, nou? Ja, dat is goed. Nee, want hoe laat hebben we het nou? Ik zou het net weten. Ik weet het net. 4:20 al. Oké. Hoe is het mogelijk? Nou, een oerke, dan wordt het weer lichter. Ja. Hoe is het mogelijk? Ja, dat is ook wel moffelijk om hier even te zitten, ja. Ga maar zitten. Ja, mooi. Dan lees ik straks even een paar van die tekeningen hierop. Ja. Dat is ook wel leuk even. Ja, Maar eerst eten. ja eerst even eten. Ja, wel lekker even. Ja. Maar wat voor boeken schreeuwst je? Ik heb 4 Weerling heb ik een roman geschreven. Ja? Die is ik bij Elixir uitgebracht. Ja? Die gaat door een dame die in een driehoeksrelatie te longenkaam is. Die in een? Driehoeksrelatie zit. Ja, ja. En ik heb Aron hier in opdracht van Avoek, van Ernst. Ja. En zo ken ik Ernst ook goed. Een jeugdboekje schreven. Oh, Omdat Avoek met Sedin een project had waarin ze bijen proberen willen zo. Friestalige boeken Oh, ja. Ja, lezen. ja. Ja. En toen heb ik een Friestalig boekje Oh. geschreven. En daarnaast schreef ik nog scripts voor dramaseries. Oh ja? Ja. Oh ja. Ja. En songteksten en zo, nou ja, van Ja. alles wat. En, maar is dat die werk? Ik werk bij Omroep Friesland. Oh, dat is die baan. Dat is mijn baan. Ja, ja. En in mijn vrije tijd schreef ik er wat bij. zeg maar. Ja, precies. Ja, ja. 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 Ja, zo. Dus ik heb een beetje hetzelfde probleem als zij. Ik ga net zo volle tijd om te schreeuwen. Nee. Nee, het lippen is altijd nog te kwart. Ja. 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 Het is een beetje improviseren hier. Aki. Ja, dat heeft het met niks. Wat was er bij Het drinken? is Malt wel of heel suiker? noffelijk van... ik hoef nou even net te drinken. Ja? Oh ja, we zullen eigenlijk nog een kop koffie hebben. Hier staat in het Ja, maar zaal. bij de behalve koffie of Oh, jus ja, dat d'orange, is wel, maar ja, je- vind ik best. Nee, jus d'orange of zo goed. Net. Koffie? Koffie vind ik Oké. wel lekker, ja. Ja. Nou, nog jam. Nou, zeg maar zo. En wat cheese en ham. Nou. Maar dan ben je vegetariër. Ja. Nou, dat is wel heel wat. Ja, nou? Ik vind het mooi genoeg, zo, ja. En suikerballen houden we nog. En suikerballen, mooi.
En boterhak. En was het nou eerst de koffie of was dat snel Oh, dat kan me niks schelen. Wat was het nou? Ik word naar jou in. Wat? Ik neem het naar jou in. Goed, doe ik Ja? dat ik. Ja, Oké. geen enkel probleem. Zo. Maar, en wat dacht bij Omroep Friesland? Televisiemaatje. Ja. Ik maak squal televisieprogramma's. Oh ja, oh zo. En ze noemen dan oren series. Ja. En eigenlijk altijd als regisseur. Oh Dus zo. ik ben eigenlijk altijd degene die het, Ja. zeg maar de draaiboeken maakt, teksten Ja. schreeuwt, Ja. bij de opnames achter de schermen. Dus ik ben eigenlijk nooit zelf in beeld. Ja. Daarom kies mij ik net, want ik ben bijna nooit in beeld bij Omroep Nee. Friesland. Nee. Welke was haar? Wat is dit? Krent, bruin, wit. Ja. Nou, jammer met één bruin en dan neem ik één krent. Oké. Ja. Nou, ik denk dat ik nou wel genoeg heb, maar dat zullen we dan wel. Ja, en dat is net wat is dit? Suikerbread. Dat is suikerballen. Oh, dat is echt leuk. Af van alles hier. Dat mag je alle keer haar. Al van alles hier. En dit is campingboter. Ja? En dit is Blue Band. Dus we moeten daar even... Dit mag nog hier? Ja, sorry. Zeg ik dat nou? Ja. Oh ja, kleer. Nou, wat gezellig. Even eten. En ik kan ook nog een eiken voor je baken als dat wordt. Nou, dat hoeft net. Zie je Ik ben net... Ja, dat vind ik sieren wel heel lekker, ja. Zullen we dat nog? Ik eet haast nooit ei. Alleen nog als er een komt, dan bak ik altijd voor de band. Ja, Dat vind ik lekker. oké. Ja. Maar mogen we een eiken sieren? Ja, vind ik wel lekker. Oké. Ja. Kist dat wel? Ja, dat ken ik wel. Nou ja, om dat op goede sterkte te krijgen, wat in dit stieve Ja, dat is butter. heel stief. Dat mag eigenlijk net in de koelkast. Nee, denk ik. nee. Dat mag Nou wel een keer ja, even oorstaan. Dan oorsdonken we gewoon alleen nog wat jam of zo op, want dit is net het dwan. Of ik zet hem even... nee, hè? Even op gas. Nee, Ja, dat dat ken is het vanzelf. Nee, Oh maar ja, ik even- zet hem heel even voor de kachel. Misschien dat er dan snel wat... Ja, Zo. dat ken ik nog wel. En... Oh ja, wetter. Mag ik even bidden voor het eten? Wat? Mag ik even bidden? Nee, ik Nee? weet het niet. Nee. Oké. Ik ben heegstens even stil. Dan ik wil even niks zeggen. Als je Ik even stel stil me. bent, haal ik het eten even wetter. Zo is het. Zo. Uiteindelijk kun je heel wat redden. Ja. Hè? Ja. En wat komt er nou de volgende keer? Morgen komt Nienke Rikst Jukema, Oh ja. de architecte. Ja. En die jongen daarna komt Jack Bottleneck, dat is een Oh jongen. ja. Ja. En die jongen daarna komt Janne Witske de Vries, Ja, dat is ja. de laatste. Ja. Ja. En dan is het gebeurd. Ja. Dan breken we de boel weer aan. Ja. Nou ja, het is voor jou ook nog wel iets spannends, zeker het geheel. 5 nachten achter elkaar, hè? Wat? 5 nachten achter elkaar. Ja, daarom. Ja. Nou, en oerdijs sliepen, hoe lang komt dat ervan? Jood, Is dat wel goed genoeg? ik heb Jood saai hoe ik geslipt. Oh, Maar dat is oh. wel knap. Zo, Ja. ja. Zo we dat wat volhouden, dan vind ik het prima. Ja. Ja, zeker. Het valt me wat af. Dan moet je vast beginnen, Ragi. Wat? Hoe snel het mij te was. Nee, hè, maar dan ik moet je wacht beginnen. even. Nee, dat Oké. is ik zeg maar. Dit is cheese, dat wordt wel hammer, dat is waarschijnlijk ik nog dicht. Nee, die is volgens mij wel los. Oh, maar dat hindert niks. Oh ja, ik zit al.
Ik word wel heel onhandig in mijn vingers. Ja, hè? En als ik dan bij de supermarkt kom, en ik ga altijd naar dezelfde, Ja. en dan, dan smiet ik er een heel zwikje lietschild del. En Ja. dan zie ik je hetzelfde uit wat ze hadden. Ja, ja, ja. En ze wat oorbloot te trapen, ze even weer van me op dat weten ze al. Ja, hè? Om weer in de beurs te Zie je, doen. dan krijg je het Oh, boete joh, van mij, dat is maar al beter. dit is al wat zachter. Ja, nou is het van mooi genoeg. Ja? Ja, natuurlijk. Want als er niks op zit, is het nog goed. Maar Dat is net veel eisend, hè, als het een meeting gaat. ik ben net te veel eisen. Nee. Nee. Maar we hebben dus, ik heb als band dus meemaken dat us heid, nou, hoewel wij er thuis nooit echt over praten, maar we wisten het als band toch. Wat ben dit dikke plakken, maar al ben dit twee. Nee, doe maar. Oh. In die crisistijd, Ja. nou, dan ben je toch, jermoeder, net echt jermoeder, maar wel zinnig alles. Ja. En heel eenvoudig. Ja. En dan, maar we er nooit bij u thuis over praten, in de zin van dat we problemen hadden, maar dat, zeker achteraf merk je dat wel, van hoe dat ging. En Ja. dat er dan een vertjent burger bij mijn huis in de winkel kwam, dan zei u, ja, hij hoefde niks, want hij verkocht niks. Dus dat juist als band dan, Ja. dat soort Ja. dingen. Ja. Ja. En nou ja, dat En in de oorlog, toen ik ging zwier voor de oorlog. Ja? Ja, want vlak voor de oorlog werd het al beter. Oké. Ja. En in de oorlog, daar ben je hem goed terug in elkaar? Bij de oorlog, wij hebben dus wel mensen in de huishand. Dat laatste jaar hadden we nog een echtpaar uit Venlo, maar dat was echt het laatste jaar. En een Joods jonkje hebben ik nog gehad. En een jonkje uit Amsterdam, Ja. Famke. Dus we hebben wel altijd mensen in de huishand. Nou, dat laatste jaar, dat was vanzelf wel dreigig. Maar goed, het is al hier goed oude rond, zo wel. Ja. Dus je meent terroristen in eigen van de Duitsers? Wat? Je meent terroristen in eigen van de Duitsers, of net? Terroristen? Ja. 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 Maar ja, goed. Wat is er? Ja. En is het gewoon stram of is het dramatisch? Het is niet, ja, één vinger is wat traumatisch, dit is het. Oké. Maar de oor, nee, wat, vooral de einden, hè. Verder valt het van man, want dit ging heel goed nog. Maar is het dan dat je kracht verliezen? Nou, liefst ze platte denkjes oppakken, dat, Nou. maar verder heb ik er geen last van, ja. Hm. Alle dingen die de veertig dwam, maar ik denk zelf, maar bij die kassen, dat vind ik toch wel grappig, dat die famkes dat al hier terug hadden. Maar als dat in dezelfde winkel bent, dan komt ze dezelfde meestertje. Dus die weten dat al. Nou. Ja. En dan roept een vrouw die in rolstoel zit, die roept mevrouw, dat zit mij dan. Je veter is los van de voet. Dat is heel merken. Maar ik neem altijd al kwarte veters in de school. Want ik denk, als het al los gaat, dan straffel ik er net door. Ja. En ik zie nog even in Maria wat zeg je het wan, want ik denk, ik red me wel. Die heeft mij voor oorboegje en ze dan valt vast te meisje. Maar ik heb dadelijk al een man horen van, oh wacht maar, ik doe de veters wel even vast. Oh. Nou, dat is dan toch wel heel leuk dan. Ja. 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 Dan ben ik net zo dat ik zeg, nou het hoeft net, want ik kan zelf wel. Nee, hè? Dat is ik dan net. Nee, nee. Dan ben je blij dat je geholpen wordt. Nou, leuk, ja. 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 En de wielessen, daar is ik een vrouw die
Ik keek mij Jette van achteraf. Is dat familie van mij? Die voor het eerst mijn boekje. Sigrid, kijk maar. Wie? Sigrid. Ja. Dat is geen familie. Nou. Nee, maar ik wie erbij. Oh ja? Ja, voor de opnames, voor televisieopnames hebben we erbij geweest. Oh ja. Zij is, had correct haar dichtbundel uitgebracht. Ja. Haar eerste. Ja. Bijk was ze brouwer. Ja, Beek was een brouwer. Ja. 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 Nee, maar dat is geen familie. Ik ga geen schreeuwers in de familie verder. Nee. Nee. Wij komen uit een keurige, degelijke, gereformeerde Oh ja. familie. Maar weinig... Daar heeft dus wel een gereformeerde jeugd nog echt beleven. Ja. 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 Maar daar heeft er geen last van. Nee. Nee, want ik ben net streng gereformeerd opgevoed. Zo had men een echte CDA gereformeerd, Ja, zeg maar. ja. Ja. Of ARP gereformeerd. Ja, En dus wel heel serieus daarin. Ja. Maar net echt streng in de zin van dat het heel... Net dogmatisch. Nee. En ik net, wat je in de protestantse reformatorische hoeken gaat, zeg maar. Nee. Dat is zo slim weer net. Nee. Dus ik had er net zo heel volle les van gehad. Nee. En ik stie eigenlijk rond mijn 18e, of misschien wat jij er al, maar toen een beetje op een wip van, misschien neem ik er wel een keer van. En misschien ik vond het onderwerp altijd wel interessant. Het was net zo dat ik heel erg uitzoeken wie van religie of van God. Nee. Maar ik vond het wel een interessant thema. Daar is Ja, ik ja. mee wel bezig. En Ja. ik denk dat ik rond mijn 18 of zo een beetje op zo'n kruispunt stier. Maar toen kreeg ik verkering, Ja? wat nou mijn vrouw is. Ja? En die kwam uit de reformatorische hoeken. Die waren christelijk gereformeerd, dus dat was nou een slagje strenger. Dat was zeg maar de ChristenUnie mensen. En dat vond ik eigenlijk ook wel interessant. Want ik Ja. vond wel dat die mensen, ik weet te lang dat altijd mijn is, maar ik vond wel dat die eigenlijk best wel heel mooi en integer daarmee bezig zijn. Oh ja. En serieus daarmee bezig zijn. Ja, ja. Dus ik zit er een beetje, ik denk van eigenlijk ga ik toen, en natuurlijk vanwege mijn vrouw, en omdat ik het er net altijd mee eens, maar dat wel interessant vond, toen ben ik eerst die kant op gegaan. Ja, Dus ja. toen ben ik Ja. bewust even die reformatorische kant, daar gaan we even zitten. En daar ben ik op stikken om. En toen ben ik geen daarbij, of Ja, ja. eigenlijk heel snel Ja, ja. in die Ja, kerken, precies. Ja. dacht ik van maar je doogt niks van, dit klopt net, dit kan net. Nee. En toen ben ik eerst uit die kerken gegaan. En toen ben ik in een periode tijd, zeg maar tot overtuigd atheïst terug ontwikkelen. Ja, ja. En dat had een periode worden, hè. Ja. Maar Ja, vanzelf. Ja. uiteindelijk ben ik van mezelf, maar misschien mag ik dat ook zeggen, want daarom vreeg ik daar niet naar die verlet van toch Ja. iets in die richting. En bij mij weer het eigenlijk zo dat ik, maar dat had misschien te maken met die orthodoxie, wat ik dus in zitten, even. Dat ik van mezelf ervoer dat op het moment dat je helemaal net leeuwen, of helemaal net je leven ophing je aan een Ja. mogelijk hiernamaals, of wat voor manieren, wat voor energie, of wat voor vorm dan ik, Ja. dat het leven zelf van mij waardevoller wordt. Want absoluter. Omdat ik net meer mijn leven en mijn hoe ik erin sta en wat ik ervaar, of wat ik maar hoefde te spegelen of te koppelen aan iets wat misschien nog wel belangrijker of nog wel groter is. Dat heb ik het nooit in. Nee. Dat laatste net. Nee, hè? Nee. Nee. Dus dat wie van mij, ik voelde me lekker er terug van af te komen, want daardoor vond ik eigenlijk het leven waardevoller worden. Dat ken ik dan. Ik me vaststellen dat het dan zo is. Ja. Ja. En ik kan echt terug denken en lezen en discussiëren en gaan daarbij tot de slotsom van
dat religie eigenlijk één groot troostmechanisme is. Dat het eigenlijk een constructie is, Ja. naar mijn beleving, naar mijn idee, Ja. een Ja. constructie is die door mensen betocht Ja. is, omdat Ja. mensen zelf net omgaan kunnen met de zinloosheid van het leven en de naderende Zij dood. is het wel vaak beroept. Dus Ja. ik denk dat het dat absoluut net wezen mag eigenlijk. Maar ja, dat maakt ik wezen, maar het is meer, Maar toch het is meer het je bewust wezen van alles. maar toch dat idee los te laten, vond ik. Zeg maar, als ik nou geniet van iets, Ja. wat het ook maar is, Ja? dan geniet ik daar nou voor de volle 100% van, want er is niks meer als dat genot op dat moment. Dus Ja. de belevenis Ja. zelf, wat het ik maar is, kan ik vertrierd wezen, die worden absoluter en dus Ja. weer Maar dus lekker goed zeggen, hoe geweldig is dit en hoe kan dit allemaal zak komen wezen? Ja, dat ken ik. Ja. Dat ken ik. Ja. Maar de route die je rennen is natuurlijk heel bepalend. Ik kan best wijzen dat ik net in die orthodoxe hoek zitten hier. Nee. Dan weet ik hier nou misschien net op uitkamer. Dan weet ik misschien ook wel in Ja. zo'n soort. Ja, want weet, ja, Is uitgaan. ja, het hier alle Dan herkennen. ik volle geleidelijker. Ja, En Ja. misschien wel. En Ja. nou weer een soort van skok om via die orthodoxe kant. ja, ja. En daar kon ik net meer geleidelijk van aankomen. Nee, Dus nee. dat moest even Dat moest, ja. iets. Nou, ja. ik ken het me samen voorstellen. Als het samen schreeuwt, kan ik het me wel vaststellen dat het zak niet. Ja, het zak niet. Ja. Ja. Wat zoek ik nou? Ik ga het nog nemen. Oh ja, een stukje. Dat is hoe die houdt als Ja. Dus, dat is wel lekker. Ja. Dank je. Alsjeblieft. En die moeten nog wat het wan? Of, Ja, die is nou goed het wel. Oh ja, dat Ja. ziet er nog. Ja. Ja. Alsjeblieft. Ja, de mast eigenlijk vind ik toch wel, als het goed is, wel die oor een heel soort dingen verbazen blijven, verwonderen. Dat vind ik, dat past ik bij het lul wat ik voor mezelf onmitten had. Maar verbazen is wel van mij. Oor allerhande dingen nog van. Maar verbazen is wat mij betreft net altijd dan ik een verklaringsziekje. Dat ken ik hing blijven in de verwondering. Oh, misschien wel. Ja, Voor jij net? nou, dat weet ik niet. Oh. Het gaat net zoals u ziet als zij van hoe is het mogelijk dat postduiven altijd direct weten waar overal het postkantoor is. Dat soort verwondering is ook leuk. Maar. Ja. Ja. En waarom zetten sommige mensen een bril op? Zonder bril kan je veel beter zien. Mooi. Nou. Nou ja, dus toch op gespitst wezen op dingen die niet kloppen. Ja. Of zelfrijzend bakmeel echt zelfrijzig kon. Ja. Nou, dat is wel niet een mooie verwondering, Koer. Ja, nou? Ja, prachtig. Ja, Ja. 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 Nou, schitterend. Ja. Ja, prachtig. Zoals dat weet ik zelf niks meer van, maar als lied ben dat ik tegen mijn mem zei. Van, het bestaat vanzelf net dat hier ergens een bandje kregen. Mhm. En dat is er samen op hier zijn band in de witte lijn. Dat ken vanzelf net, zei Nee. ik net. Nee. Nee, zei ze met hem, zo is het ik net. Maar ze lijkt me, het doen nog net, ze heeft nu uiteindelijk wel alles uitlijn, maar dat kon doen nog al je net, maar Ja. ja, dat ken vanzelf net. Ik zei, oh ja, toen hier ik zei, er moet ergens een heel iets, denk je, in hoe ze wezen. En dat moet hoe langer, hoe groter worden wezen, zei ik. Ja. Ja, dat zei ze met, ja, zoiets moet het best. Ja. Kloppend wel. Ja, ja. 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 Maar ja, hoe kwam het dan nog in die witsen? Ja, maar ik had het hele liefde denk je wel. Ja. Nou, mooi. Er ontbrak altijd weer wat over het verhaal. En dan zei ik, als ik deze kraan, dan zitten we boeten. En dan zei ik tegen hem, als ik deze kraan deze kant, die draai ik nou deze kant uit, zei ik. En als ik hem de orenkant uitdraaide, dan ging alles in de brood oors. Nee, zei ze met hem. Ja, zei ik.
Dat soort dingen. Als je een één kraan de andere kant op draaien kan hier, welke hier dat west? Wat? Als er een één kraan draaien kan hier de andere kant op, Ja. welke kraan hier dat west? Oh, dat weet ik niet. Maar wel dat ik eigenlijk zeg ervoor, het is onherroepelijk. Ik heb nou één keer dit doen. Maar als ik het oorsdien hier weer alles oorsgaan, dat vind ik zelf, want dan zal me dat zijn. Dus dan moet ik net hoor, maar ja. Maar welke is de oorshaal? Als het kiezen moest, welke is de oorshaal? Wat ik, oh nee, dat weet net dat ik het allemaal oors heb wel. Alleen Nee, dat maar alles vers lijkt. Of wat ik oors heb ja, wel ik niet. lees je nou die vraag voor. Als nou één ding Oh, wat, ja. aan de andere kant op draaien kan hier. Oh, als ik, ja, en wat, oh, ja, precies. En als ik dat zelf in de haan heb, wat dat dan weer zo. Juist. Nou, dat weet ik niet. Nee? Giet het ik te lang of te hut? Oh, oh. Hij ziet nou 2 minuten. Oh, nee, ik vind het best. Hoe lang was het om haar? Nou, het komt, ik zeg het wel, wat het is dat het niet komt. Maar ja, er zijn natuurlijk wel eens liedsendenkers die zinkomst van. Of ook ikzelf hier ik dat met dingen op tiert, of ik die maar schoon, en dat wel. Maar in grote lijnen. Nee, denk ik niet. Ik heb wel heel vaak toch. Mijn bem is nog 2 keer zwanger geweest. Nee, dat ik zelf eerst en toen mijn broer binnen is. Die mensen die ben wel voldroegen, maar die binnen. En zij had zelf achteraf wel, toen ik al lang volwassen weer, van dat ze dat haar huisarts wel verwieten hier. Dat die toen al dingen weten hier. Dat ze eigenlijk zoutloos libjematten hier, wat en ik. En die dat iets een soort, in haar eigen wat soort sleuwigheid naar die. En dat heb ik wel heel slim gevonden. Ja. Ja. Ik het idee dat je nog, ik heb het altijd maar heel jammer gevonden dat ik alleen nog maar 1 broer hier. Die betrekkelijk gauw boos het uitkeer om te studeren. Ja. En dan dacht ik wel eens, oh wat zou dat mooi best hebben. Wat er nou nog 2 jonkjes die nog best libben hier. Ja, dat heb ik wel heel vaak toch. Ja. En voor haar is het vanzelf nog wel een slimmer best. Ja. Hoe is er met haar op praten? Gaat ze met haar op praten? Of? En dan hebben we er nooit goed over praten over dat soort dingen. Nee. En dat verwiet ik mezelf ik wel. Ja, hè? Mijn man weer nog als slechte vrouw. En kritisch dus, nou dat heeft ze wel begrepen. Ja. En, dus als er wel al wat uitkomen weer, dan heb ik dat zelf wel omkaarten. Ja. En zij maken het me in die zin net makkelijk om het te doen. Nee. Zo hier. Maar ik hier het wel, ik hier nu aan kennen. Ja. En het hier, dat vind ik zelf, dat vind ik een ding Is het waar wat ik heel jammer vind. Is Ja, het wat waar, ja, dat heer ik wel maar. Ja. Ja, Ja. dat vind ik wel. Ja. Ja. Ik denk dat het tijd is om nou die aaien eruit te gooien. Achie. Wat? Ik denk dat het tijd is om die aaien eruit te halen. Ja. Vast. Als ik ze boet neem is krikken letten. Oh ja, wat echt zeg.
Alsjeblieft. Dank je. Nou hoop ik dat we zout hebben. Oh, ik eet het altijd zonder zout. Oh ja? Ja. Het lucht er al wel een beetje op, boeten. Ja, nou het is prachtig het. Ja? Het ei. Oké, Ja. mooi. Maar Een theelepeltje. een lepeltje. Ja. Een lepeltje in het Bals. Het is Lepeltje, een lepeltje. alsjeblieft. Ja, dank je. Het wordt alweer wat lucht, boeten. Ja. Ja, de dag begint haast alweer. Ja. Dan gaan we het al hebben, deze nacht. Ja. Mooi. Ja. Lekker. Ja, prachtig. Zeg dat ik zin op. Anders misschien op? Nee. Ja? Nee? Nee. Nee. Ik ben zo helder als water. En in Haast is strakjes. Ja, het is nou al het is nou Tuesday, dus. Ja. Twee dan? broers in mijn auto, ze komen beide. Van de morgen of? Ja, gisteren- strakjes dus. Oké, dus ik ga voort op een boord. Wat? Je staat voort op een boord. Wat toch staan dan? Ik ga sliepen. Oh nee, ik ben dadelijk waarom. Oh, ik heb er een kaartje van. Ja, oké. Ja, dus ik mat wel. We zijn bang te staan op een boord in sliep vast. Nou ja, wat dan nog? Ja, dat is ik ja. Misschien. Zo kunnen. Nou, nou. Ja, dat kunnen we nog wel. Mag ik nou een stukje zoekenballen? Nee. Dat is nou mooi genoeg vast. Zal ik hem hier even van jou snijden? Ja, graag. Alsjeblieft. Dankjewel. Nou, mooi. Lekker met mijn suikerbollen. Daar hebben we iets boet. Oh ja. Nou. Ja. Voordat is groot, hè. Ik dacht heel soort ben ik wel bij tekenen en zo aan de gang weg. Mhm. Drukken, ik heb geprobeerd van die in de hoe doen we dat? Uitsnijden in linoleum en dan ja, hoe heet dat dan? Verf in dan, waarschijnlijk. Mhm. En dan deed Herman dat trouw de wringer. Mhm. Ze hebben nog een gediend maken
Farmingcentrum Finia Domini, weet ik wel. De onderhand allemaal van die prachtige druiventrossen moesten erop. Ja. En een heleboel. En Christ Stalm, heb ik een heel soort maken beeldjes. Ja, ja. Hebben we toen in Amsterdam nog een keer de eerste prijs mee gewonnen, maar zijn kerstgroep. Daar ben ik allemaal weer mee opgehouden. Per jaar dan is het leuk en dan. Daar wie ik net. Heb ik toen wel een prijs mee gewonnen, maar echt professioneel wie dat net. Het schreeuwen wie beter als wat dat betreft, vond ik zelf altijd als het tekenen. Tekens nou nog wel eens? Nou, ik kom er haast net mee rond aan. Nee, hè? Nee. Ik schreeuwde al even en wist dat het is volle makkelijker. Dan is het gewoon zitten en dan kun je beginnen. Mhm. En ik werkte dan met heel tin olieverf op doek, op papier. Mhm. Heel tin. Mhm. Dan maar iedere keer gedacht voordat ze al die kleren hebben, dan mag het weer oprommen en dan is het een keer maatje. Dat dacht net als het even een oorke haast of zo. Maar, los van die techniek, Huh? je kan het natuurlijk ook gewoon potlood en papier pakken. Nou, voor ik wel kennen. Maar dat interesseert je net? Als je net Ik dacht het net in elk geval. Nee. Nee. Maar ja, dan wordt het een zaak van of het hier of het oren en dan schreeuw ik toch leven. Ja. Daar is het wel op. Ja, ja, Ja. ja. Jalit die kon eigenlijk heel mooi tekenen. Die heeft nog wel even bezocht om daar verder in te gaan, maar uiteindelijk heeft ze toch gekozen voor de orenkant van creativiteit. Ze heeft nou die tekstwinkel en dat is heel leuk. Dat gaat heel goed. Wat ik mij voorstellen bij een tekstwinkel. Nou, ze schreeuwt als in opdracht, maar ze komt ik zelf mij vaststellen. Dus Van een van de bedrijven? eerste dingen die ze bijgelijks deed onder de provincie Overijssel, ze werden het in Deventer. Ja. Hier is een betocht dat ze een project, een literair project, een gedicht, poëzieproject in de provincie. Ja. Dat ze allerhande plakken in, maar op een kaart, dat was het dan op een computer, allemaal plakken uitzichtje. Mhm. Waar ze heen gaan. En dat hele plan hebben ze eerst opmaken en dat hebben ze aan de provincie vaststeld en die hebben ervan betellen. Dat hebben ze uitgevoerd. Dan gingen ze erheen en dan praten ze met mensen die te wennen, of die er toevallig voorbij kwamen. Dan zitten ze dus een dag inspiratie op. En dan naar huis en dan een gedichtmaatje. Mhm. En dat hebben we in uitdelen daar, weer waarom komen. Sommige dingen van tevoren al regelen bij mensen aan huis. Ze hebben nooit gehad dat mensen net mij hadden daarover praten worden. Ze kwamen ik al gewoon in de huis. Kom er maar in, wat leuk. En nou ja, en die kon dat dan weer verder uit. Ja, nou, dus om het muziekje, om de hele provincie erbij te doen. Dat vond ik wel leuk. Ja. En nou is ze bij Gelieks, ja, ze had nou heel veel dingen al dienen. Dat boekjes er van meisje. En er met een flatgebouw met het Albrechtsen. Nou, nog met de bewoners over allerhande dingen praten. Nog een tentoonstelling meisje. En, of probeer je om in een, heb ik wel eens dienen, om in een flatgebouw bij Gelieks te proberen de mensen wat meer bij elkaar te krijgen. Als ze meer skippelijk wat dienen. Op squallen dacht ze nou, die dat willen, een project in hoeverre je dus volle meer creativiteit en cultuur in de gewone lessen inbrengen kennen. Dus schreeuwt het een levensverhaal van iedereen op die dat graag wil. En nou ja, dat soort van dingen. Ja. Ze kunnen die levensverhaal wel schreeuwen. Wat? Ze kunnen die levensverhaal wel op schreeuwen. Ja, dat zou ze wel dwang kennen. Maar ik denk net dat ze dat dacht, ik vrees het ik net. Ze is het wollen. Zo kennen, Ze wat? stoot het wollen. Nee, nou, ik weet het niet. Ik vrees het net, nee. Het is net dat ik nou denk, wat zou dat nou mooi leuk wezen? Nee? Nee. Absoluut niet. Nee. Nee.
Het wordt wel mooi waar, hè? De komende dagen. Ja? We krijgen wel mooi waar. Oh. Nou, uiteindelijk is het heel goed, Jan. Het enige voor even dat ik serveerd op een boord kwam, maar voor de rest is er eigenlijk alles prima best. En nou, dat die ik wel weer roer. Is Is het zo vaak boeten dat het mooi waar is? Nou, nee. Ik heb een tuin voor zelf en zit ik net een soort. Ik ben een heel soort in de huis. Ja, maas drink ik dus uit en eind van de middag ik altijd. Ja. Dat ook altijd. Maar meer omdat ik vind dat ik dat dwam had. Maar dat het prachtig waar is, dan is er net de hele morgen lekker mooie krantje en een kop koffie Nee, op het bankje nee, zitten in nee, de zinnen. sprake van. Nee? Is dat raar? Ja, het zou best kennen, tuurlijk. Maar ik vind dat... Op snijn, als ik alleen nog ben, dat komt best wel geregeld vaak. Dan zit ik wel altijd de hele morgen te lezen. Ja, dat doe ik al. Dat doe ik minder dan op orendagen. Ja. Maar vaak is de snij ik wel wat, maar ja. Ja. Ik vind dat het summum van genot. Dat probeer ik echt dingen van de kant te zetten. Als de zinneskind, als het echt een mooie morgen is, om dan lekker in het zintje, mooi een krantje en een kop koffie. Dat mag voor mij wel oeren door die. Ik wil dan wel, als het mooi waar is, drinken we wel boeten koffie, dat soort dingen wel. Ja. En dan wordt het dan misschien wel wat langer als oor. Ja. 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 Maar ik ben net een echte, ik hoef ik net bruin te worden. Dus ik heb een zware oor. Nee. Nou ja, dus. Maar ja, als het nog een keer scoren wordt bij een leuke man, Ja, dan is het wel mooi als er een beetje een mooie bruin uitziet maar natuurlijk. dat weer dan. Ja. Als ik me dit wel aanpassen. Maar ik is er net voor onder de zinnenbank, of in de zinnen. Nee. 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 Mijn oudste zoon die had wel eens zijn. We hebben nog het eerste heel lang verstaan van dat ik net bang hoefde te wezen dat zij er wat voor zoen als ik nog eens een keer op Nijmegen een relatie begon. Dat vond ik wel heel apart. Toen wist ik nog net waar heeft het oer. In de eerste verte week niet, maar ik vond het toch wel heel apart dat hij dat zei. Wij zullen er geen probleem mee zei. Dat is die eerste. Ja. Wel heel apart dat een jongen dat zei. Maar vond je het mooi dat hij dat zei? Ja, eigenlijk wel. Dat hij zei, die romte die moest van die zelfs houden. Dus zijn wij nooit wat van zeggen. Ja. Maar ik werd er wel verbaasd door. Waarom? Maar ik vond het ook heel mooi. Nou, betrekkelijk gauw al toen. En nou ja, heel goed. Zo van dat hebben we nog vast zijn. Verder hebben we het naartoe. Daar hebben we het er naartoe. Nee. Maar dat jouwt wel verromming. Als het dan Oh ja. gebeurt, dan Ja, wist je nou zonder- inderdaad zonder dat ze meer. daar net Zonder ook in meer. moesten Ja, zitten. zonder meer. Ja. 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 En hij zal die nieuwe vriend van mij net meer papa nemen, denk ik. Oh. Hou op. Ze zijn, mij nemen ze altijd gewoon 18 ben. Dus, Oké. ja. De 18 zijn wel ergens ergens. En nu heb ik ik ben al oerbeppen van hier. Ja. Dus de hint zit er al hoor. Hoe moet zijn nou, wat moet wij nou zijn hars is? Nou, Ja. ik vind zelf oerbeppen nog net zo gek, maar goed. Want uw beppensissers, mijn beppensissers is ook altijd alle gewoon 18 in mij. Ja? Ja. Die zit ik niet eens beppen. Nee. Oké. Dus het is wel paak, het zijn Herman. Ja. Ze konden kiezen, zei ik. Geen beppen en dan grootmoeder of Achie. Nou, de Waarom grootmoeder net beppen? vonden ze niks. Ja, nou toen wou ik dat net. Ik weet het net. En er ben een Beppen. heel soort, Maar paken, dat vind ik geen probleem. heel soort Nederlandstalige bijen, die als hij dan een pakenbeppen in Friesland had, die dat juist leuk vinden om ze dan, ik, net opa oma, Ja. maar een pakenbep te nemen. Ja. Als een soort van klein onderscheidend vermogen. Zo Inte, dat is ook een beppensisser voor mij. Inte die tocht altijd dat elk ben een Achie en paken hier. Ja, mooi. Dus van dat, het was van zo'n oude mensen hebben dan niet dat zo. Ja, en Achie en een paken. En Achie en paken. Mooi. Ja.
Maar die oerbeppen, nou ja, dat zie ik nog goed voor. Nou, oerbeppen, maar ja, ze zijn oerachie, dat vonden ze niet zo Oerachie. mooi. Ja. Dus het ben kan nog net praten, dus we zullen wel zien wat er Oké. gebeurt. Maar wat haast het liefst? Dat ze gewoon Achie zijn? Nou, dat kan je echt niet schelen. Dat Nee? maakt me niet uit, nee. Dat zie ik je maar uit. Dat Oké. is zelf het beste vinden. Ja. En ik zal wel even een paar van die tekeningen nog op die tafel. Nee, is. doe krijgt, oh ja, pak deze maar op tafel. En Dan die- pak ik nog even koffie voor die. Ja, heel fijn. Nou, even een paar dan... ik heb nog dozen vol, maar die oude tekeningen. Die is echt alle hier bewaren. Nou ja, ik lees er even een paar dan. Nou, die ene, dat heeft nog wat schoon. Dat is echt, dat vind ik echt prachtig. Die is echt heel mooi. de tafel op. En Ja, dat is goed. Maar ik Maar heb... zo hut als die ken ik net. Wat? Zo hut als die ken ik net. Wat is dat net? Zo hut als die, Oh nee, zo snel als die ken ik dat net. zijn van de... Nee. Ja. Wat zei Herman dan? Nou, kwamen we in een winkel. Ja. Nou, nou hebben we zelf een printer, maar dat moest dan ergens oors. En hij voor zijn klussen weer, hij maar jou nog weer en ik voor min. Dus wij troffen elkaar dan wel vaak in die winkel. Ja. En dan ben ik altijd te hastig en dan ging het verkeerd. Ja. En hier hij dan aardigheid aan, dat Ja. miskeer. Ja, ja, ja. En dan zei er in die winkel, het is bij haar altijd zo van ruug en roef, zei hij. Ja, ja, ja. Maar volgens mij bent je net zozeer hastig, maar dan bent zonder poespas. Dus dan... Nou, dat ik wel, maar ik vaak wel hastig. Ja, hè? Jawel, Oké. ja. Koffie. Ja. Nou ja, wat we hier even binnen op Dan tafel had is, die dat is wel mooie leuk. dichtbundel. Ik nou net in je Nee, nou, dat hebben we nog wel. We hebben nog wel even tijd nou. Jawel, ja. Nou, daarom. Ik nog wel even een peer uitlezen. Ja. En dan mis ik nog. Oh ja, die is ook wel leuk. Nou, en de rest dat laat ik je maar leggen. Ja, die ene. Dit vind ik ook prachtig als een zeehond. En dit is 2 Duitse stoelen op een bank. Het zijn ook van die prachtige onderwerpen dan. Ja. Maar er is nog één, dat vind ik echt heel erg. Oh ja, deze, dat is prachtig. Dat is, Is het wel veilig dat ik mijn koffie bij zet? ja, dat is heel goed. Ja? Ja, dit is een vlucht van Ian. Dat is prachtig nog. Oh ja, ja. Ik heb ze dus net meegenomen omdat het de mooiste weer, maar omdat er wel aparte verhalen dan bij zitten. Dit is ook zo prachtig teken. En die ene die dan... wat hebben die nou? Dat is Parijs, hebben we er ook bij. Parijs? Parijs, ja, de stad. Dat is ook zo'n... Oh, dit. Parijs is dit. Allemaal vol met huizen. Ja, prachtig. Ja, nou, en dit is het ongelukkige kind. Ach, Ze hier en ik zo'n kijkdoos, een kiekdoos Ja. maken. ja. En dan, nou, dus dat is een gatsie, is dat Sjen. En dan weer al die popjes in te maken. En dat weer, ik zei, het is krek op bezig om te vruchtje. Ja, dat is ik zo zijn. Dan mag je dan lezen wat er boppen staat. Ieder huisje heeft een kruisje.
Ja, nou ja, dat soort gekke dingen. Ja. Nou ja, dit weer dan op zich, dat weer van mijn dochter, die werd heel mooi tekenen je koer. Dat weer een heel prachtig denkje vanzelf, ja. En dit is ook wel leuk. Nou ja, we hebben nou, die tekeningen hebben we nou wel hond, dat is wel leuk. Hebben we wel gehad. Welke had het mooiste verhaal? Wat? Welke had het mooiste verhaal? Het mooiste verhaal, dit vond ik ook leuk, Ober voor de Vogels. Had hij nou een prijs mee gewonnen in de kranten nog, ja, dat is ook prachtig. Ober voor de Vogels. Ja. Ja. Het mooiste verhaal, ja, dit van, dit is vanzelf dat soort tekeningen, dat vind ik zo mooi, hè? Dat is Ja. zo'n sterkse, ingewikkeld Ja. tekening. Net gewoon een paar losse hoezen, maar Nee. ja. En deze, die maken altijd Een compleet stripverhaal. stripverhaal. Waar had het maken? Wat? Waar had deze maken? Siert. Oké. Siert maakt het een stripverhaal. Oké. Ja. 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 En dan had altijd, van begin af gewoon al die tekeningen bewaren van die band. Ja. Wittende. Ja. Dat Ja. het de moeite waard Dat weer. ik ooit een keer met Bart Kingma op Vlieland. Ik weet nou waar we binnen. Ze pas wist ik even net waar we binnen. Ja. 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 Ja, zo is het gewoon. Nou ja. Ik vind het ook wel bijzonder dat een band een tekening maakt van een Ja, nou. concentratiekamp. Ja, ja, Nou? ja, zeker. Mag ik mij naar zwaar gemaakt hoe zo'n band? Nou, we hebben wel één keer hand van dat ik dacht van nou moet het uitwezen. Van dat wist ik dan dat hest ik als Grutter en Lietse erbij een hest. Hè? Maar die Grutten, daar praat je al heel gauw over allerhande dingen die speel je. En er wordt net altijd rekken mij houden dat er ik Lietsen dan bij binnen. En dat Johan, de jongste, een keer het zijn oor mij ziet. En dan zeg ik dat de tranen in de eigen hier. En ik zei, wat is er jongen? Nou, hij zei, ik dacht even aan ellende in de wereld. En toen dacht ik, nou ja, dit wordt met de gek. Nou moet het ophouden. Nou, daar kunnen we net op, dan maar op een andere manier dan over praten. Want Ja. die jongen weer veel te lieds van. Ja. Ja. Dus dat kon net. Nee. We hier dan het enige punt waar Herman en ik in wat politiek betrof van mening verschilden, dat weer doet Amerika in Vietnam huishouden. Ja. En ik weer erop zin en Herman vond het wel akelig, maar hij koer de redenatie van Amerika wel begrepen. Ja? En dat Dat het snap net ik, zo ja. lang worden, maar dat weer wel zo. En die oudste jongens van ons, die praten daarover mij. En dat toen de jongste op me thuis zei, het met uitwezen daar in Vietnam, zei hij, morgen ging ik erheen en zei ik, schiet ik ze allemaal door. De Vredestichter. Maar ik snap net zo goed hoe het in dit in zijn vredesbeweging zit, Herman. Dat hij de oorlog in Vietnam rechtvaardig hij kent. koerde de redenatie van, het is tegen de communisten daarin. Ja, maar je bent toch net zo anticommunistisch? En je Nee. bent toch... En als er nog één oorlog is die... Dat wie ik zag, dat ik het dus ook net hoor. Nee. Ik weet net maar hem eens dus, Nee. op dat punt. Maar hij had dat toch een tijd, maar uiteindelijk is er wel veroordeeld, maar Ja. in het begin weer dat zo. Nou ja, wanneer is toen dat begonnen werden? Nog Eind jaren 60. voordat wij heel actief in de vredesbeweging werden. Johnson in 63 was Ja. die president. En, Ja, nou ja. en daaronder gaat En behoorlijk die mis. vredesbeweging, waar wij echt actiever werden, dat weer pas 70. Toen werd die Vietnam al dingen. Ja, ja, Ja. ja. Nou, toch weer het zo. Oké. Maar als Ja. bij een thuiskomt met een tekening over de concentratiekamp. Ja. Nou ja, het heel slot maken, ze gewoon thuis vanzelf van die dingen. Ja. En ze spaarden ik van die knipboeken. Ze hadden het aan jetten. Nou, dat vind ik altijd prachtige dingen. Dat hiek dan een keer ondertussen, dat weer eigenlijk van naaisters. Van die boeken, aan de ene kant weer dat dan, van die multimaps, wie dat ik. En Ja. dat weer dan aan de ene kant ongelineerd, aan de andere kant gelineerd.
Nou, daar hebben ze een wilde van hond. En die kocht ik dan. En daar skreuden ze in en daar plakten ze in. En verhalen, stukjes uit de krant, brieken ongelukken. Die kwamen er alle jaar in. Van een stier ontsnapt in Nijmegen en dat soort dingen. En dan rijen mijn meesken. Wat voor soort meesken er al hier op een verhaal weer. Oh, ja. Vind ik prachtig. Rijdt iets van witte, zwartjes. Zo ik het gewoon. Ja, ja. Het koers gewoon ook beslist net meer kennen, maar doe wel. Ja. En bruintjes en priesters stonden dan. Dat weer een categorie. Dat ze nou echt net meer kennen. Priesters en bruintjes. Bruintjes en priesters. Oké. Oh, die boeken die zijn werkelijk prachtig. Het is juist wat Ja. ze daar alle jaren bij elkaar Ja. fantaseerd hebben. Ja. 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 Maar brieken-ongelukken kwamen er ook alle jaren in. Ik had eens in Kampen wennen. Wat? In Kampen had ik een periode wennen. Ja, ja. En daar hingen wij in zo'n studentenhuis als verste grap dat we al je krantenknipsels of krantenkoppen uitknipten. Met het woord kampen niet voorkwam. Want ja. kampen kan het nou. ja. Steeds meer Ja, mensen opgesloten in kampen. Of steeds Ja, meer ja. jongeren in Ja, kampen. natuurlijk, ja. Nou ja, en er Kampen, zijn ja. een hele regen maar wat Ja. rijden in kampen. Ik vind het wel heel erg leuk. Ja, prachtig. Ja. Kampen, ja. Ik ga even moeten naar jou meer. Even een vraag aan regie. Nou zeg ik echt weer dat het verlicht wordt. Ja, Ja. Timo, als je mij hoort en bij je bent, moet ik die andere lampen ook weer aanzetten? Zo ja, zou je dan even met camera 1 willen knikken? Nee, ik hoef ze niet aan te zetten? Oké. Krijg ik een seintje als dat wel moet? Of... Oké, prima, dankjewel. Ja. Zij praten weer met de boekenvrouw. Ja. Ja, dat mag er ik blowen. Ja. Ja. Hier en ik nog zo'n mooie tekening die ik ook nog zo gauw net vinden. Van een schipbreuk, wat dat. En dan zie je alleen nog maar losse patrijspoorten. Maar meestal erachter, op een zee. Ja, prachtig hoor. Ja. Ja. Hast u dat prachtige boek ik lezen van Günter Graas? Van? Günter Graas, over die grote skipsramp in de Tweede Wereldoorlog. Nee, ik weet wel wat het is, maar dat heb ik net lezen. Nee. Ja. Ik heb wel boeken van hem lezen, maar dat niet. Nee, oké. Nee. Nee. Ik nog een paar mooie gedichten van Oren mag opschreeuwen. Mijn om. Kijk ik nog wel even dan? Of net? Of was er nog meer? Was er eerst nog verder praten dan? Ken ik? Wat was dat? Wat? Wat was dat? Dat maakt het mij natuurlijk. Ik vind alles goed, maar ik vind de gedichten. Dat is wel haast in eerste Ik andere vind het steeds, leuk hè? dat als slot lees ik het gedicht van Brodsky. Oké. Dat is heel mooi bij het voortgaan. Ja? Ja. Oké. En tot die tijd maak ik net? Dat Ja. ken ik ook nog net. Oké. Nee. Oké. Voortgaan. Ik ken even En zien- is Brodsky een favoriete dichter voor jou? Nou, wat ik nou jammer vind, dat moeten we zelfs in Oerzet lezen. Dat ken het oors. Ja. En hij maakt gedichten in die riemen. Ja. En die oorzetten waar ik dus een heel dik boek van hier. Die heb dat ik bezocht. En dat is over het algemeen net mooi. Nee. Ik weet wel, dat heb ik zelfs nog meegenomen. Ik heb één gedicht van de Ilse Hettinger. Die had toen een heel mooi boek maken. Het een tal dichters vregen of ze een gedicht uit de net Nederlandse of uit de vrouwenliteratuur of net Friese literatuur. Denk je het om? Net Friese oorzetten worden in het Fries. En toen heb ik een van de psalmen van Leo Vrooman heb ik uitgekozen. En die dacht ik op hem. En dat heb ik dus. En dat slag wonderwel naar een heleboel gepiel, want dat is vaak dan meer gepuzzel als dat het dichtje is. Ja. Maar wie ik de laatste regels. Ik kreeg het net klaar. Dus ik zei tegen Elsie, het mat maar zoals het nou is, en het is net helemaal in orde. Dus sliepste nog een nacht, oorzaaier. Oké, dat heb ik gedaan en toen kwam het klaar. De oormaas heb ik het redden.
En toen dacht ik van, maar dan heeft een heel soort werk van één gedicht. Omdat dat dan ik weer riemjend had moest. Ja. Uiteindelijk in het goed slagen, dus dat een mooi gedicht in dat worden. Het weer al, dus het weer een mooi gedicht, maar het is nou ik goed dat ze terugkomen. Maar ja, waar hebben ze? Wacht eens even, hier komen gedichten. Ik ken straks alle wel trommelkoor in de koffer, dat heeft het niks. Eeltje heb ik nog in, die is ook wel leuk. En Abe, die is ook mooi. Ja. En Elmar, nou, dan kijk ik hier een Nederlandse van waan. Die hoeft net. En deze hier oer mezelf maken als bij die tekening van, maar die hoeft ik net, van Christian de Kuitwaard, die een heel soort dichtersteken heeft. Ja. Daar is er ook bij, toch? Wat? Daar is er ook bij, toch? Ja, daar heb ik een gedicht bij maken. Ja. Elske Kampen is ook wel mooi. Ik dacht in ieder geval die van Abe de Vries en Abe de Vries nog even en Elsje. En nou ja, Elmar is maar heel politie, dus dat kan ik wel even. Dan hebben we dat wel. En dan, ja, Abe die heeft het oor, dat is ook heel mooi. Derde betinking. Van, wanneer de oorlog ooit begon, het wil mij net te binnen zitten. Ik net waarom. Vaak hield wat te krijgen met de kwaliteit van de loft. Het bloeien van een lelieblom voor 2 nachten. Bang om langer. De oorlog zelfs weer wreed. Strang, onvergetelijk. We kwamen beide van de honger om. En van de schrik over het net te betwisten feit dat wij wisten verder te matten. Elk naar uw ondergang. Al hadden wij geen idee hoe dat dan moest. Humaner nog is keernsplitsing als het opdelen van een leeuwen in twaan. En wat van u kan zeggen dat het de oor net martelen had. Martel je voor, wolle, zullen heer. Want alle oorlog is terreur en treurnis oor wat men die. Wanneer de vrede begint, die zal beginnen, dan zal ik aan u denken, als geloksvogels die het oerleven. En dan van Elsje lees ik een laan, een mythe. Dit is wat het zien wil, een laan in zijn eeuwigheid. Maar speknekken, tjok, breidende viskersmoedse zwart, jongende vammen met melkershanden, lienig en gol, onder de oren van lietsmakken. Dit is wat het zien wil, een laan met strieklucht, oer kiskes in ielrikjende simmers en, verzels, een boer, baggeljend op knibbels de vorgen trog. De kop reed verbaand, een skeerne boerenboesdoek. Dit is wat het jaren wil. De wildschitter met de stabij onder de tafel in de herberg, zwetsend van hassenjaaiende reizen door een laan, zuiver en rauw, in de oerkreften op de lengten van dag en nacht. Dit is wat het hebben wil. Een laan dat uitverkart, van God oerleveren, hem zelfs blien een verliene aan de hemel hinget. Vlaggen in de wind ophiest, met hauken en kobben, als herauten die voortzissen de optochte oren van de Frieske zielen. Een laan vlak, een laan plat, een schooldoek, wit, die het klets, dwers in het gezicht slaat. De boom van Elmar Kuipers. De boom uit Ruimtedier. De boom wacht niet als een kelner op de bestelling. Etikettenregels neemt hij gelaten op. In zijn kruin nodigt hij schetterende vogels uit. Zijn bladeren glunderen. Zijn takken hangen als trapezewerkers aan zijn stam. Zo'n boom
houdt zichzelf in toom. Zelden velt hij een oordeel over lawaaiige theekransjes. In hem worden harten geverfd, spijkers geslagen. Nou, die ben ik die Draaien totaal verschillende... Wat? Draaien totaal verschillende ja, stilen. totaal verschil. Ja. Ja, ja. Een maatschappelijk gedicht, een landscapsgedicht en een Ja. fantasiegedicht. Ja, ja. Ja, ik vind allemaal mooi. De ene wel mooier dan de andere, maar dan moet ik die van Brodsky er wel even apart uithouden. Hè? Ja, maar die maar we aan het kwijt Die werden bij moet de finale. Die moeten we straks al even Maar hebben. is dan declamerend aan zijn Nou, dat weet ik nog net hoe ik het doe, maar dat is het laatste wat ik... Hier heb ik Is die wel een beetje voorbereiden kind en dat gewoon Het in de begint hollen al leren. met Dat- vaarwel, dus ik kan al nagaan hoe goed dat is. Maar dat is natuurlijk even uit de hollen leren, maar daar is het Ja, zo- daar ben ik net om te komen. Nee? Nee. Daar is geen tijd voor. Nou, ik heb een heel... Ik voel het toch wel... Ik heb het mezelf vast te druk maken om dit te reden. Oké, Denk ik eigenlijk wel. ja. En dan wil ik Baas de volle, nou dan. dan wil ik de volle, uiteindelijk let ik de helft lezen, tuss ik hoor. Ja. Ik denk nog volle meer. Ja. Dan denk ik, oh nee, al je net, vast de volle. Nou komt het redelijk uit. Dan vies het misschien nog wel wat het volle wat ik al hier meegenomen heb, want die muziek komt helaas net om tafel. Nee. En, maar ja, dan wist ik net hoe het peteer verint. Nee. Of wij goed pratende blowen of net. Dat wist al hier net van Nee. tevoren. Dus ik denk, dat we kunnen net bij elkaar zitten dat we net meer weten wat. Dit viel ik me dan ik weer van de andere kant haast een beetje verantwoordelijk voor. Dus dan... maar nou ben ik even mijn trier kwijt wat ik dan nog meer doe hoor. Nou ja, in ieder geval... Ik heb me er te drokker om maken als eigenlijk nederig weer. Van tevoren. Dat viel wel zo. En hoe voelt het nou dan? Nou, nee, niks. Ik pak het straks al hier breed. Nee, maar ben je nou een beetje tevreden over het gesprek wat we gewoon hadden? Nee, dat vind ik helemaal goed. Ja? Ja, zoals het nou gaat, dat vind ik helemaal goed. Ja? Ja, Hebben we nou Dan net... net? Hebben we ja. Ja. Ik zeker. ja. Maar ik weet net wat we lezen laten hebben, want ik nee, weet net wat er nog meer in... dat komt me straks al hier in het zin. Maar dat hindert niks. Maar we gaan nou horen, maar we nou ja, zo maar hebben. wat hebben we nog mist? Nou, waar was dat nou aan? Ik zoek nog even uit mijn eigen bundel een paar gedichten even lezen. Maar mag ik nog een onderwerp bespreken? Wat? Gaan we een onderwerp lezen? liggen? Nou, denk je nou, dat wil ik nog weten? Of best, heeft het nou wel hand, om zo maar te zeggen? Nee, want ik weet net wat ik mis. Wat? Want ik weet net wat ik mis. Ik Nee. weet net wat er nog meer in Nou die nee, holle maar van dat mij kost zit. steeds daar hebben we nog helemaal niks oorjet, eigenlijk. Ik woe van tevoren hoe ik wie ik fascineerd toch die uiteraard de combinatie van die leeftijd en mooi die maatschappelijke bewogenheid jarenlang en hoe zich dat nou uitert in de boeken die ze nou schrijft en de machtsfactor die daar Ja, steeds ja. een rol in Ja, speelt. ja. En daar ben ik wel in Ja, tevreden stel ja, terug daar. ja, Dus, ja. Maar ik weet net, misschien zit er nog een prachtig mooi onderwerp in die holle, of in die leven, wat ik net Oh, ken, wat ik net weet. Dus vreselijk, misschien ja. laat ik wel iets heel moois lezen. Festival. Ja, Ja, ja. welke? Of eigenaardige dingen. Ja, Nou, ja. wat ik... juist zie het ik hier nou, juist gewoon even, en nou komt het veel joh. En we hebben eerst even een tijdje ergens steen bij werken vogel. Kijk, het. Kijk, het weer. Ja, Een prachtige punt weer dat. ja. En dan ken ik echt volop van zo'n moment genietje als ik daar dan steen. Maar heel vaak maak ik Tajan dat ik als het om de natuur gaat, dat ik er als ik er om denk, thuis, om bepaalde landschappen, laat ik maar zeggen, eigenlijk, dat ik er dan thuis meer van genietje ken als wanneer ik er ben. Ja? Ja. Omdat het dan tijd hast om het En dan te valt, plaatsen. dan valt het me af. Van, ik ken zomaar hele prachtige beelden van de zee en een stil grut strand. Kijk, zomaar oproepen. En dus zoek bij wie was dadelijk een verhaal delt zetten kennen om samen te zitten. En als ik dan eens gelegenheid ben om ons zee te komen op een mooi grut staan, dan heb ik die beleving net, heel vaak net, die ik thuis wil gaan. Ik geniet ze me in mijn verbeelding vaak beter als in het echt. En dat vind ik heel eigenaardig zelf.
En toch is het zo. Heel vaak is het zo. Net altijd, maar daarom vond ik dat hier nou... Er zegt verder ik niks. Je meesken of wat en ik, alleen nog dit. Zoals ik graag stilte ga wil, als ik wat schreeuw. Verder niks. Misschien is het dat. Alleen nog dat. Ja. Maar Ja, ik vind het zelf heel eigenaardig namelijk. Daarom zeg ik het ook. dan heet voor mij ook net uitmaken als we hier zitten in of ergens midden tussen jou en morgen? Midden in de stad? Nou vind ik dit prachtig. Oké. Maar nou is het puur. Er is alleen nog dat. Ja. Buiten. Ik denk dat dat het is. Ik moet er net om denken om wat ze nou zullen met allemaal huisjes bouwen daar langs het strand. Dan denk ik, nou dan hoef ik er helemaal nooit meer heen. Nee. Nee. Maar nou, omdat je niks is, Ja. Nou, dat hartstikke vind een ik prachtig. aanleiding of Ja, zo en daar nee. toch kist Nee. het voetendrekst. Die voelen binnen. daartoe iedere keer. Ja. Van wat is dat lucht, is dat werskien van hier? Ja, zeker. Ja, ja. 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 Ik denk, ja, weet je dat, ja. Mm. Ja, dus ja, zo is het. Ja. Maar Maar, is het- ik mat ik bij gelijks als ik die vriend die het van de week op een koffie weer, we hebben het over Konrad hier, Ja. wij kwamen tot de conclusie dat we allebei als wij boeken binnen in de natuur, ik fiets nog wel eens en met de bus ga ik nog wel eens ergens heen. En dat ik dan zeg van, dat ik het haast net meer zien kan, die lange stikken gas, die monocultuur, omdat ik weet hoe min dat is. Ja. En dan ken ik haast dan net meer naar Sjen. Hij zei, en hij krijgt hetzelfde soort. Ja. Als dat witten, dat ken ik heel pijnlijk wezen. Ja. Ja. En dan kun je er zelfs niet meer van genieten. Wel, mijn oudste zoon, dat ging nog net over een landbouw, maar dat weer echt iets vergelijkbaars. Dat er wel eens zijn had. Soms woe ik zei, dat ik wat dommer weer. Ja. Dus als je alles joggen en dat het hij dus, meer nog als ik, hè, dan ja, dat ken ik sfeer werden. Ja. Ja. Het gaat ik om mooie dingen, maar het kind toch, alles kan dan heel heftig worden. Ja, dat is zo. Ja. Ja. Ik neem nog een paar gedichten van mezelf. Ik vind wel nog een paar. Het is wel prachtig dat nou alles stramme rent. Dat boekje van dat Leijen kreeg. Oh, dit is het. Hier kijk nog, dit ben dingen van mijzelf al hier. Je zelf tekenen hast? Ja, er zijn foto's van dingen die ik Oké. schilderen heb. Deze hou jaren er ik nog bij. In verschillende tijden, maar Dan ga je niks te beschijnen. Ja. En dan ga je zo een gedicht voorlezen. Ja. Zo ik in tijd nou niet ja, werk, hè? ja, heel goed. Ik begin met één lied, denk je mij, die gaat door Herman, die eerste, dat dacht ik even. In het Fries of in het Nederlands? Wat was het? In het Nederlands. Ik liet hem gaan, alleen. Oh, dat jit enkel nog verlangen. Ik liet hem gaan, alleen. Hij keek nog om, niet wetend, vreemd al. Te schrijnend misschien. Te moeizaam ook. Lachte wat. Wuifde, als was het maar voor even. De nacht, genadig, omarmt hem in mij. Zijn mond, zijn handen. Tastend, al half verdwaald. Enkel nog verlangen. Nou ga ik geen tijd gewoon om naar die Wat? tekeningen te zien. Wat? Nou ga ik geen tijd gewoon om hier nou te zien, want Nee, ik zit het alleen maar te ken- harken. het ken het toch gelijk, hè? Nee. Maar hij weer wel mooi. Vind je hem wel mooi? Ja. De Veenbruid. Dat is een schilderij van Paula Modersohn-Becker. Dat dacht ik in het Fries. De Veenbruid.
In de bestående loft van falen, wudden zonder ontwiek, een verst klonken bezetting van hudde stwallen, strenge zedemasters stiet haar dochter. De mem praat over de dochter die bereid werd. Eenzaam mij haar angst. Als ze haar handen streeket, stil maar, net witte wollen van de schrik in de egen achter de blauwe walen, net tinken doort onder langst, preun al en net maaien, is ze het zelfs. Haar lief nog, haar wil nog, haar schuldig verlangen, onbewekken geheim van zijn begeren, zijn hudde moele, het zuster in zijn stem, een vreemde. Alle sermoenen terugstien, alle bezwaring verdragen, zal hij haar in zijn armen nemen, haar ben. Haar nekene leer tutsje. Hongerig, te lang al wachten, zal er haar nemen. Net weten of het lust is of bangens, als ze ja zaait en hem talitten zal. Vreeg dat ik moed om zoiets te schreeuwen? Nou, ja, wel wat. Maar ik doe het toch. Ik vind het dan uiteindelijk toch goed dat ik het doe. Ja. Waarom? Nou ja, ik wil dan over dat soort dingen die ik net door of zo, wat wil ik schulden. Ja. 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 Je ik verlangen, net dat ik alleen nog gericht over verlangenskreun heb, maar goed. Ja, wel een soort, eigenlijk. Wel een soort. Ja. De kwelder, ongevraagd te nagekomen, terend op vroeger geluk, weeft ons in de mist, in de mist. Vluchten, plevieren, vluchten, ik lees het verkeerd. Trekt zich terug, vluchten, plevieren. Nee. Als hij mij vraagt naar mijn verlangen, ik lees nummer 2. Als hij mij vraagt naar mijn verlangen, ik zeg dat hij het is. Dat het kind is dat de engel ziet, roept over het water. De eerste sneeuw en al het andere dat mij afhoudt van de leegte en de angst voor de raven, voor geen genade. 1000 vlerken, slagorde, bevliegend de lucht, zwart op zwart, geen God te zien. Waar hij staat, geroepen, de kring verlaten, zal hij ze verjagen. Als hij mijn verlangen is, zullen wij onze eigen God en genade zijn. Ik heb het niet goed voorlezen, maar ja, zo is het al. Er was een soort waardering kring, hè? Van Ja. die bundel is goed Ja. ontvangen. Ja, ja. Verbaasde die dat? Of is dat Nou, wel verwacht? nou ja, dat wie mij ombeen, hè, om deze bundel te scrollen. Snap je? Ja. Ja, dat op mezelf vond ik dat al heel geweldig, dat gebeurde. Er niet meer is als dat. Dat vind ik wel heel mooi. Kist nou, als je met een boek bezig bent, een roman, kist dan tussen terug ik nog gedichten schrijven? Jawel, dat kan wel. Ja, Ja? ik dacht wel vaak 2 dingen tegelijk. Ja, hè? Ja, dat kan wel. Er niet meer is als dat. Dat zei ik correct ik over een boetenwezen, ja. Verwarring. Langzaam toenemende verwarring. De vreemde traagheid in haar stem. Haperend. Anders dan ze wil. Zachter. Zachter haar ogen. Fladderende musjes. Onwennig, te licht en te bang. Geen kind, geen vrouw, een engel. De weg vergeten. Haar hand die hem zijn wijn inschenkt, niet kijken nu. Bedelt om begrip, om hulp. Voor haar, voor hem. Hij verstrikt, durft niet, vraagt niet.
Ze glimlachen, de een de ander. Verloren, weten niet waarom. Er even niets anders is dan dat. Haar woorden van tafel gevallen, raapt hij niet op. Voordat hij bang wordt, weet hij dat het voorbij is. Ze hem achter het dunne web heeft zien waken tegen zijn lust. Zijn begeren naar haar onschuldig lijf. Hij haar toe zal laten, er anders niet is dan dat. Het oog van de naald, dat is ook heel mooi. Dat is het verhaal van Iphigenia. Dat kist wel. Uit de Griekse verhalen. Dat, die naam van die kinderen, die ben ik nu al hier kwijt. Maar de ene die moest de oren te leren, een fjosje. En de skippen die konden, daar wie geen wien. En de skippen konden alleen nog maar weer varen aan de god die erover ging. Het goed vond dat die wien kwam. En uiteindelijk kon dat alleen nog maar als de koning zijn dochter opofferen. Is dat een Homerus verhaal? Nee, daar hoort het net in thuis, maar misschien ben ik nog even kwijt. Ik heb net echt een opleiding in die richting gehad en dat is altijd een gemis. Nou, weet ik dus wel een heel soort losse dingen, maar net meer... nee, net als vermoorden. Nee, dat weet ik niet. Nee. Maar en die memmen die willen dat dan net, vanzelf. En die huiden die zitten ermee. En de dochter zelf, dat is dan eigenlijk, ik zou... het is ook wel mooi om het moment dat zij de boel redden zullen. Nou, dat is ook wel een soort verleiding. In de nacht, het oog van de naald. Nou dacht ik het niet algemeen, de Iphigenia's, maar die ene dochter heette Iphigenia. In de nacht van de Iphigenia's, als ze strijden om hun dochters, de vuren langzaam doven, de wind zich beraadt en de schepen, schaduwen op zee, wachten op het meisjesoffer. Verheffen ze zich, de vrouwen, de moeders, vervloeken ze hun bitter lot. Zeg hem niet, getergd en opgefokt, vergroeid met zijn geërfde mannengenen, de hoge berg te beklimmen. Daag de Olympus niet uit, kom niet met wisselse zilver. Zet de stukken, maar verschuif ze niet. Wacht op de eerste die zijn hand overspeelt. En de dochters wegen de angst en de eer, tergen het lot. De goden ervaren in hun trucjes, verslingerd aan lust en onderdanigheid innen de tol. Een man is met meer dan zegen te lokken. Voor het oog van de naald beminnen ze hun dochters, tot offer bereid, meer dan zichzelf. Hoe komt zo? Wat is het moment dat je denkt van, hier ging ik zanggedicht schrijven? Want het had niks met je eigen ervaring te maken, nou een eigen gevoel of een... Nee, nou, Iphigenia, daar heb ik een keer heel iets schets van een toneelstukje van maken. Nee. Dat heeft ze bij een van die slachtenwandelingen, kuiers, het een blauwe toer, dat boekt. Die worden zoiets. Ja. Dus, maar voor de rest, nee. Is het maar correct wat in mij opkomt. Of dat ik ergens wat lezen ga, dat kan ik wel wezen. En dat ik en dan is het voortzitten en dan moet het ook voor het kleren? Of nee, dat dacht nee, soms schreeuw ik wat op, maar lang net altijd. Nee. Maar als je een keer aan een gedicht begonnen bent, als je een keer aan een gedicht begonnen bent, moet het dan voor het afmaken worden? Nee, dat hoeft ik niet. Nee, hè? Nee. Achter de huizen, nou dat is het laatste, dat doe ik nog even. Achter de huizen, dat is een soort, dat ervaar ik dan ik wel eens dat soort dingen van, ik lees het hier. Achter de huizen is het bitter koud. Ze zjongen er met tinnen stemmen. Nee, zjongen is het net, het is het ijs. Het is de wind die het fluitert. Het ijs brekt en vriest weer aan. Het ijs brekt en vriest weer aan. Verliet. In een stritte zag ik het been. Het draaft heen en weer.
Een reclame voor de vogels, zei er. Een stukje bolen aan het eind van het lange lint. Het dwaalt achter hem aan. Nee, ze weten het nog net. Ik had wijnglazen op tafel zet. Ik zal niet zeggen, net dat het der helder is, dus achter de dingen. Net dat het der helder is, flonkerend. De nacht jocht jouwend zwart. Er geen verwar wezen zal, tjen de stoeven wien. Ik steen achter de huizen. Dai na dai, die winter. Sjoch de vogels. De vlecht strak. Wit dat het geest wezen kan. En nije azem. Ik denk aan het been en wacht je nog. En dit heeft mij twee dingen te krijgen. Dat heeft mij de merkstenen van Dag Hammarskjöld te maken. En er is één van die merkstenen die mij rucht in het hart troffen heeft, toen ik dat de eerste keer lees. En dat is waar hij zei, Dag Hammarskjöld die kist wel. Mhm. Ja? Mhm. Waar hij zei, hij is lang net altijd te volgen. Hij gaat hoe langer hoe meer komt er los van de gewone werkelijkheid. En dan zei hij, dan gaat er een nieuw laan in. Het laan achter het eer van de nullen, wordt dat let. Dan gaat er een nieuw laan in. En dan zei hij, de groen wordt hudder. De loft wordt prikkelender. Dus zo beschreeuwt hij een tasttoon van koud, maar helder. Vooral dat helder is heel wichtig. En dat prikkelende, nou, dat laan dat gaat erin. Dat is het laan waar ik dus net in ga. Ik denk aan het been en wacht je nog. Maar dat is uit zijn dat ik dus nou dan blij ben dat ik denk dat God de energie is. Dit laan, dat is er, leidt er ik altijd ergens. Ik ben er nog nooit in best. Maar het is heel goed dat het er is, dit laan. Hut en koud en helder. Ja. En dat ben maar dat ben met ik op watje, dat weer Us Maarten. En Us Maarten die hier op het kantoor, wij ben bij het kantoor van Hermans in Heid eigenlijk. En daar hier zo'n ouderwetse telmachine. En dan kwam van die hele lange lint nu. En ik zie het in de kamer en ik zie hem op een stoep van hoe zie ik hem op een del draven. En ik denk, nou eens even zien wat hij dacht. Dus ik naar boeten, nee, wat is zo? Nou, en dan hier dus, hij zei, dit is een reclame voor de vogels. Aan hier een stukje bolen vastplakt. En dan roepen ze heen, wel, een reclame voor de vogels, zei hij. En ik zei, bieden ze al? Nee, ze weet het nog niet, zei hij. Maar dat had heel mooi opgeschreven. Dat gedicht. Ja. Echt heel mooi. Ja. Ja. Misschien wel, ja. Daar ben ik wel Wat vind je tevreden zelf? mee. Vind je dat? Ja. Ja, daar ben ik wel tevreden mee, hoor. Ja. Hast de... Ja, doe het oor wat ik bedoelde. Ja. Ja. Want ik wil het eigenlijk knoffelijk en gezellig houden in het leven. Dat wil ik. En dat is ook een mooi alibi om een heel soort dingen met te doen. Site, de vrouw. Ja, maar toch is het zo. Mag ik het lesje weer opnemen? Was het al geen haast? Nee, dat hoeft niet. En dat hij niks te maken, maar makkelijk, gezellig. Nee. En dat soort dingen. Nee, dat is het. Nee, maar van de andere kant dan ken ik van makkelijk en gezellig. Ik wil heel erg genieten. Dan leer ik alles verder lezen. Ja? Ja. Ja. Dat is ik zo. Ik ben er net dag en nacht met wandelen, maar dit soort dingen nou weer. Nee. Ik heb ik noffelijk. Ja. Dat is weer. Die vrouw met waar ik erover praatte, die liep het volle verder. Die heeft dezelfde soort dingen die ik zeg, die problematisch zijn, maar hij heeft er meer last van. Ja. En dat heb ik te maken met wat je binnen vanzelf hoort. Dat kun je net al jezelf regelen. Nee? Nee, dat kan ik. Is er net een moment geweest als totachters ergens in die IKV-tijd. Nou ben ik misschien te zwierzettig of je te ingrepen met dwaande. Nou moet ik maar iets meer relativering ombrengen. Volgens dat ik het te volle met wandelen weer. Ja, dat. Ja, maar net alleen te volle in tijd, maar ik dat
het gevoel is van hé, maar ik mis relativering of zo? Nou, in die tijd wie het wel, ja. En ik heb dus een man, Herman, dus, die mij nooit een strien breed in het paard leidt. Nooit. En dus die nooit zei van, soes dat ze wat minder waren. Of Nee. zo. Nee, nooit. Nee. En dat zei mijn dochter bij zijn versterren, ik nou, dat weet ik nog heel goed. Ze zei, hij heeft mij nooit wat in het paard leidt. Nee. Dat is wel heel prachtig, hè? Ja. Ja. Alle uw beren hebben bij die begrafenis oer haar huid verteld. Alle saais. En eerst zei u van welke, moeten we nou ook even nagaan wat elk er zei, dat we net alle hetzelfde verhalen. Uiteindelijk wonnen ze dat eigenlijk net. Misschien wel, maar eigenlijk ik net. En het weer een totaal verschillende verhalen. Alles zei. Ja, prachtig. Ja. Ja, dat weer echt. Ja. Eerst het neffens het koor wat te lang door, maar dat kon u niks schelen, want het was werkelijk prachtig, al die verhalen. De koers dan net van zeggen, nou nee, 4 jaar is genoeg. Nee. Nee. Als ze alles zijn willen, dan Ja. doen ze het alles zijn. Ja. En dan toen woonden de Paken en Beppe zitten, die woonden nooit beginnen. Ja, ik dacht prachtig. Eén heeft al van tevoren vregen, een oorde door dat net, maar die heeft een stukje skreun. En de tredde die deed toen, laat ik zeggen, San nog maar even. Die voelde ik nog wel even. Ja, prachtig. Hoe maakt 10 tjens eruit zien? Wat? Hoe maakt 10 tjens eruit zien? Nou, dat weet ik net. Er is wel eens een die mij daarna vreegt van... want dit hebben we heel veel in de Roomse kerken hebben we gedaan, maar zonder mij de pastoor te oorlezen. Dat vond ik goed. We konden dwang waar we wonen. Ja. Ik zei, was het ik van tevoren weten? Nee, hoeft niet. Nee. Dus het hebben we helemaal hetzelfde gedaan. En we Maar wat- hebben er wel de Roomse dingen bij van het zingen van In Paradisum en wijwater. En zeker, dat deden we wel. Maar verder net gewoon chest. Maar dat- Chest. Je bent de meester in het ontwikken van vragen die door jezelf gaan, hè? Misschien wel, ja. Nou goed, hoe ik mezelf... Nou ja, ik... De vraag is, wat zou een mooie tjenst wezen? Wat zou een mooie eerbetoon wezen in de laatste tjenst van die? Dat weet ik net. Ik heb me al vernomen en daar heb ik totaal geen moeite mee om helemaal niks van tevoren te zeggen wat ik graag wil. En als nou, oké, nou... En dat wacht ik net. Nee. Ik vind dat ze bij maas genoeg om wat de meisjes op haar manier. En ik zeg altijd, als er iets verstoren is, dan is het eerst is van de levenden. Ja, oké. Maar, daar loopt in een soort energie, dus het zou best mogelijk in dat op een of andere manier dat zo daar aan zijn boven in het kerken toch iets ervan mooi krijgt. Dat zoek, hè. Dat is het net. Wat wat zou jij heel gelukkig stemmen op dat moment? Wat was dan jaren zoest of geen zoest? Oh, ja. Dat ik een goede mem was dan, denk ik. Dat zou ik het mooiste vinden. Dat is het Ja. ultieme, Ja. de ultieme opdracht van een mens? Nou, of dat van meesters zou maar dat zou ik mooi vinden als ze dat zouden. Ja. En daar ken je een IKV De rest maakt het me niet uit. en geen gedicht en geen roman. Het het hoeft voor mij allemaal echt net. Nee. En dat meen ik echt. Als ze het willen, doe ze het maar. Maar daar hoor ik me helemaal boeten. Ja. Het is voor de leven. Herman had van tevoren, maar dat koerde ik net meer, maar was zo dat ik niet in had. Van dat zou ik graag willen. Of dat mat op mijn kaartje staan of wat dan ook. Nee. Het wie een goeie man. Wat? Het wie een goeie man. Dat wat ergens een keer zijn worden en de rest. Ja, dat is goed. En de rest doet er net aan. Dat mag ze zelf weten. Van, met eer moet hem dan verplicht veel om dingen te sissen. En ja, sissen, wat is sissen? Denken is het wichtigste zelf. Ze sissen altijd vriendelijke dingen bij een begrafenis. Ja. Net altijd. Dan ben ik wel eens... Het me eens een bellen die weer op een begrafenis van Maarten Zwouder, wie hij directeur en er weer een hulp daar van het huis die weer verongelukken. En een woorden strenge gereformeerde of weet ik het wat. Tjenst en de dominee die hier preken en dat famke als weer dat grote zonder west. Heel negatief. Die man die weer zo oorstuur, die bellen mij, want we konden elkaar heel goed. Hij zei, ik moet er maar 1 uur praten, zei hij. Zo verschrikkelijk hadden we dat voor. Ik denk, ja, dat is echt een uitzondering. Althans, ik heb er nooit mee maken
Eén keer heb ik een vreunhond die vertelde dat de oom van hem die zo begraven werden hier in het kerkentjeest. En dan hier de dominee X een heel soort oor die omke zijn. En toen dacht hij, dat klopt het net. En hij, in het kerkentjeest is er naar voren gegaan en dan zei hij, nou wil ik nog graag wat door mijn omke zien. Ja. Dat is de moed. Nou, dat zou ik dadelijk net opbracht hebben. Hij had het ding. Wat een held. Geweldig. Ja. Ja, dat is echt een held. Ja. Ja. Echt, hij zei dit keer niet. Nee. Ik heb mijn omke heel oorzaai. Goh. Ja, geweldig. Ja. Ja. De kist meestal net kwalijk nemen als ze dat net doen. Nee. Maar daar heeft ze er misschien wel last van. En hij had het zijn. En dan wist ik, dat is een opluchting dan. Ja. Ja. Prachtig. Maar ik zou het ook net Nee. net door hebben. Nee. Safir zou Nee. ik denk ik net niet aanwezig. Maar, nee. Zo. Ja. Weet je toch wanneer die boot gaat? ja, ik mat wel met die boot, want daar heb ik het kaartje voor gekregen. Ik weet het net, maar ik weet wel dat die boot... Ik heb dat kaartje voor. nee, ik weet wel, wij houden je 6 uur op. En ik weet zeker dat dat op 10 genoeg is voor de boot. Ja? Want daar hebben we het net nou ja, verspland. dat is het dan maar. Ja, daar hebben we het oké. net verspland. Oh, dan is het goed. Dus Dan hoef ik het verder net te weten. wij zwaren ervoor dat de boot net mist. Wat staat er op dat... wat is dat Dat zwart? is een camera. Oh, Dat zit een camera. ik dacht dat is die vogel verschrikkelijk, maar dat skierpenhet. Moest nog iets drinken of eten? Nee, ik kon nog niks. Helemaal niks? Nee, helemaal Oké. niks. Nee, het is allemaal mooi als ik mijn pak straks... hoe laat hebben we het nou? Het is nu 20 of 4. Nou, mijn shit. Ik ga helemaal nog net op bed. Dus we gaan nog 40 minuten. Ja, daarom. Dus, We maaien nog 40 minuten. ja. En dan, Ja, dan komt het grote ja, vaarwel. Dat is heel goed. Dan komt het laatste gedicht van Brodsky. Brodsky straks nog. Ja. Ja, Hij is nou wel zin in nog. Nee. nou, nee, maar dat vond ik wel echt mooi voor het slot. Ja, Ja. ja, vaarwel. Zo begint het. Het is een heel eenvoudig gedicht. Ja, Oké. ja. Oké. Het mooiste vind ik nog al deze rotzooi. Dat we dat gewoon in de koffer smeten. En als Jos dat thuis maar hoeft Thuis er dan zit weer nog, op ja. rest. Ja. Ik wil even een glasje water halen. Was het ook water? Nee, ik hoef net Nee? niet. Nee, hè? Nee, dat is wel goed. Maar als dan nog ik dingen net verteld is van tevoren wat toch is dat die vertellen zoals het vannacht? Nou, verschilde wel net alles. Dat hij trekt van al honger vanzelf was toch vreugd. Want dat kon ik net weten. Ga ik dingen lezen, litten, tekst? Nou, weet ik net. Daar kom ik nou net op. Op Oké. dit moment met zoeken. Maar dan, het is in elk geval nooit slecht. Nee. Nou, we hebben toch genoeg hand. Ja. Nou? Maar dat is wel Nou, gewoon. daarom. Ja. Of er was dan wat van de zelfs vertellen willen. Dat is echt wel leuk. Ja, maar, nou, ik wil van alles wel vertellen, maar wordt liever hoe jij gaat. Nou is de gast. Ja, dat heeft wel zo. Ik snap nog wel dat ik het meeste zin had, maar dat hoeft zelf net. Nee. Wat was van mij witten? Wat? Wat was van mij witten? Nou ja, ik weet nou al een paar dingen, hoe stou in het Leuven sticht, maar ik weet nou bij Gelieks of zou die nou oer maatschappelijke dingen, ik drogmakkers bij Gelieks, of de dingen binnen West die drogoermakkers. Mhm. Net in de zin dat ik activist ben, of dat ik mij op activistische manier Nee. gedraag. Ja. Ik schrijf wel eens een column over dingen die mij net zinnigen in de morgen, of op de morgen, op de website van de morgen. Ja, dat zei ik zeg haast nooit naar websites, maar dat Nee, zei nee, er al, nee. dat was dus waar, ja. Ja. Dat heb mij al onredelijk. En dat gaat wel vaak over maatschappelijke thema's. Ja, nou ja, En dat, ik wel eens over loonskip en Ja. dat soort dingen. ja. Maar en dat vind ik wel leuk, want dat boeit mij ook wel. Maar soms vind ik dat ik wel heel makkelijk of zo. Ja. Ja, dan scroll je er wat door om mij. Ja, wat jou het eigenlijk ik. Ja. Ja. Ja, en waar ben ik dat ik Ja, wat ja, over scrollen ja. moet? Ja. Of, of denken van ja, het is ook wel makkelijk omdat je toevallig een beetje scrollen kan en dan ga je daar maar lekker door scrollen. Doe of zo. dat maar. Ja. Ik, Oh, ik, dat is ik zo. Ja.
Ja, vaak is dat ook wat zo. Nou, waarom dorst het dan, zeg ik dan, tegen mezelf. Ja, waarom dorst het nou eigenlijk? Ja. En soms vind ik het zelfs vervelend dat ik me verplicht voel om het te doen. Nou ja, goed is het. Maar de dorst het dus wel eens. En ziet er al, dorst al dit nog vers bij de mannen? Oh ja. Nou, 1 keer in de 4 week ongeveer Oh, ja. schreeuw ik. Ik ben Ja, er net ja. iets in te zeggen, maar 1 keer Nee. in de 4 week ongeveer schreeuw ik zo'n komen. Ja, ja. Ja. En dat is toch wel leuk. Ja, dat vind ik. Ja. Dat vind ik echt heel erg Ja, leuk. ja leuk. En, maar ik ben nog een beetje, ik ben natuurlijk nog correct ietsje jonger dan jij. Ja, Ik ben nog heel erg maar ja, ontziek. ik heb naam helemaal vooruit. Je zou het net zeggen. Maar ik ben nog een beetje ontziekje eigenlijk naar wat ik schreeuwen wil en hoe Ja, ik ja. schreeuwen wil. Ik Ja. schreeuw wel eens wat songteksten. Ik had dus 2 keer Oh, een ja. boekje geschreven, een Ja. boek. En ik schreeuw columns en ik schreeuw scripts. En ik weet eigenlijk nog net wat het... Ik weet net ook een keuze maken moet. Of dat ik maar op zo'n manier terugga. Ja. En als ik een keuze maken wil of zil, dan weet ik nog net waar. Dus ik, Ja, ja. ik ga van mezelf wel wat het idee van... Dat ik nog in een bennis kon stingen. Dat ik daarom ik eigenlijk alles wil doen. Omdat ik eigenlijk nog uitvind maar wat ik Ja, eigenlijk ja, wel ja. wil. Ja. Zoiets. Dat kan ik me goed begrijpen. Ik zit Ja. nog in de kleuterklas en ik mag nou net naar de, Nee, naar de ik mag echte er net squallen. door. Nee. Zo viel Nee, het. ja, Ja. ja, precies. En ik maak televisie en dat vind ik leuk. Dus dat wil ik weet ik nou net. Had ik dat inleveren willen zo om meer Oh, te zo. scrollen of zo, Nee, dat nee, weet ik nee, niet precies. nee. Dus Nee. dat is eigenlijk een beetje altijd mijn probleem. Ja, dat ik een heel ja. veel dingen best wel leuk vind en ik wel een beetje ken, Ja, maar nooit goed genoeg. En nee, precies. nooit ik ben daar net helder in. Nee. Nee. Maar dat kan heel goed komen vanzelf. Ja, Tuurlijk. Ja. Hij is natuurlijk zat. Waarschijnlijk. dat hoop ik. Ja. Dat weet je nooit. Nee, weet je nooit. Nee. Dat is zo. Nee, dat is zo. Dopen was ik pas op die 64ste. Wat? Dopen was ik pas op die 64ste te scrollen. Dus echt te scrollen. Dus wat misschien- dat betreft. Ja, misschien weer. Had ik nog even tijd om mooi uit te denken. Het weer al het eerste boekje uitgeven was, dat weer het jaar 2000. Dus dan Ja. weer ik al het was zondag. 22 zelfs. Ja. Toen het eerste uitgeven was. Ja. En dat weer dat van de ster het beste engel. En daar werden ze eerst in de kranten en zat daar maar aan. Dat idee hier ik. Van dan eerste die schreeuw al, het herinnerde, de meneer van Schreeuwen die herinnerde aan Baudelaire. Ik heb nog nooit van Baudelaire, ja. En, nou ja, haasten ze haar om erbij te schreeuwen dat het vanzelf die kwaliteit net hier. Dat moest men wel dadelijk duidelijk Ja. maken worden. Maar zo begon het dan, ja. In de stijl van Baudelaire, maar dan iets minder. Ja, precies. Zo, Ja. ja, precies. Ja. Dat weer natuurlijk heel eigenaardig. Het weet ik vanzelf. Vergeleken verschillend bij wat er weer. Het weer een heel vreemd verhaal. En het weer maar, ik loop maar 36 zin. En ik was er jongen dadelijk uit. Ja. Achteraf heb ik het heel apart gevonden. En weer dadelijk. Ja. Ja. 36 zin. Ja. En daar hebben we nog een toneelstuk van maken, ik. En dat die zomaar en zeker ik maar nooit weer geweldig. Wat heb daar wel mooi op. Maar Ja. dat stikte. Verschrikkelijk. Ja, prachtig. Ja. Nou ja, en toen kwam dan Jon Vels. Dat weer vanzelf ik wat. Want dat weer hier over een pedofiele man. Dus dat weer dadelijk al een gevaarlijk onderwerp. Ja. Ja. En wie dat des te meer reden om erover te schreeuwen? Ja, dat weer ja, zeker. Ik vind dan altijd dat er dat soort mensen mij ik weet nog wel dat dezelfde Frank Balkenweg het al eerder over had en dat hij toen zei, wat ben ik blij dat zo oor dit onderwerp schreeuwen had. Hoe schreeuwen? Ik ken het net. Hoe schreeuwen ze erover? Nou, en dat weer wel duidelijk dat een jonge jongen, die is een pedofiele man. En ik liet dat wel een beetje uit de hand in, maar net al te slim. Maar wel, dus het is net al te mooi.
En dat die jongen ik in peteer komt, maar de mem van de jongen, jongetje, die het altijd dus bij hem hoe de vier komt, beide leefhavers van Vogels en zo, Matoer. En de peteren tussen die mem en die jongen, dat vond ik zelf, die pedofiele man, dat vond ik echt heel fijn om dat te dwang. Om dat te bedenken, hoe dat geen kinderen zullen. Ja. Dat vind ik maar een heel tin boekje. Maar dat Is er behoefte om het voor de pedofiel op te nemen? Om te proberen te verklaren dat hij net oors Er kind? zijn genoeg pedofiele mannen die het nooit haar boekje gaan bidden. Nee. Maar als mensen het weten, hebben ze lieke goed je leven meer. Nee. Ja. Nou, en dat is verschrikkelijk. Ja. Dat is echt vreselijk. Ja. Op zich is de geaardheid van iemand is op zichzelf net een misdrijf zelf. Dat ik gewoon, ja, zo ben je. Oké, maar even de denkoefening. Dan is het onterecht dat van een homoseksueel vregen wordt dat hij zijn geaardheid net uitriemt in gedrag. Nou, het ken eigenlijk ik net. Dat is het probleem. Nee, maar een homoseksueel is vrij om... Ja, ja. Ja, oh ja, precies. En ja. een pedoseksueel net. Ja, zei je het. Om een Ja. pedoseksueel ik? Wat? En Nou, dat is het probleem. Dat Ja. ken eigenlijk net. Nee. En het zoet op een hele lichte hechte het kennen. Er binnen wel verhalen van Ben die toch een tamelijk lichamelijke verhouding met zijn man-hond hebben en waar het nooit te vier gaan is. Dat. Maar het blijft als ouders, zo ik het altijd een heel moeilijk vinden om daar goed mee om te gaan. Dus ik kan het net oplossen, het probleem. Nee. Het is een probleem. Ja. Maar de verplichting bloot om eerlijk te blijven, zijn oermeesken die zijn geaardheid hebben. En die daar haar hele leven maar zitten, want het kind has net te genezen te wezen, denk ik. Nee. Dus ja. Ja. En los van... Even proberen het slachtoffer een beschouwing te litten. Het is een heel soort vregen van een pedoseksueel. Ja, natuurlijk. Krijg zoals voor Ja, elk mens met seksuele behoeftes Ja. een heel soort vregen is. ja, Om daar niks mee te doen. ja, ja, Ja. ja. En als het om baan gaat, dan is het terecht zorgelijker. Natuurlijk, Ja. dat is zo. Maar dat betekent net, en dat is een onderbelichte kant, dat het een soort vregen is voor de pedoseksueel om daar niks mee te doen. Dat is een soort van een vregen. Wij Ja. vregen een hele soort Ja. van een soort. Maar dat doen wij heel makkelijk over als maatschappij. Nee? Maar daar doen wij als maatschappij heel makkelijk over. Net Van- makkelijk. Wij doen als maatschappij er makkelijk Ja, over. wij denken dat dat verkent, maar dat Dat is hij heel dat maar moeilijk. zomaar op natuurlijk. afkomen Ja, mag. natuurlijk, dat is heel dreig. Ja. Zijn man heeft een heel dreig leven. Ja. Ja, zonder meer. En dat is wat Joost Kroowen won. Ja. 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 Maar ik vond het heel fijn om te doen. Ja. En ik ben toen bij een groep vrouwen geweest, die hier dat boekje als leesgroep, lezen ze dan. Ja. En toen vregen ze of ik een met je komen voor, erover te praten. En toen denk ik, oh jee. En toen zeg ik ze aankomen, het weer een al hier wat oudere vrouwen. Ik denk, nou gaat het mis. Nee hè. Het weer volslaan goed. Ze gingen het al hier wel 3 keer terugnomen. Ja. Ze gingen er al hier maar eerst voor. Ja? Het hier dreig was. Ja. Nou, het was geweldig. Ik hoefde helemaal niks te zeggen. Nee. En als we over die mem praten en over de jongen, als koren ze die meisjes. Ja, Ja, hè? het was eigenlijk een geweldige middag. Ja. Ik dacht hier, dit wordt wat. Dat is mooi, hè? Als Ja, andere mensen over je Ja, en- personage praten, Ja. alsof het bestaande... Als koren ze. Ja. Ze zei dat ze zei. Dat is toch geweldig, Ja. zei ze dan. Ja, ja, ja. Veel stuk Ja. dat gewoon betocht hier. Ja. Ja, dat zei ik net vanzelf. Maar ja, dat weer echt geweldig. Ja. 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 Een hele mooie middag geweest. Ja, dat wil ik wel houden. Ja. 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 Goh. Maar ze gingen dus, die weer er ontdekt komen om er met z'n allen over het onderwerp te praten. Dus ze gingen het wel 3 keer opnieuw doen en nog eens. En toen Ja. kwamen ze toch bij elkaar. Ja. En er was maar één opmerking hier. En dat voelde ze toch even zeggen, dat die boeten het haat persoon om. Maar er kwam ook een stukje van een dominee. Die hem hiermee bemoeit hier. En er staan een paar zinnen in. Nou, zij weer de dochter van de dominee. Nee, dat hier ze net zo leuk vond.
Nee. Maar ja, daar ben ik ook weer mee. Ja. Goh. Maar verder, ja, dat is prachtig. Ja. Ja. Ik zit nu na te denken over wat ze niet zeiden, dus over die zee. En dat in dit geval het waard. Ja. Dat is er nou wel. Dat is het er nou wel indalen, letterlijk. Ja. Maar zei dat de fantasie altijd eigenlijk belangrijker is of mooier is als de realiteit. Nou, Want altijd. als dit Maar als je dit soort van dingen gaat, is het haast altijd zo. als dit rationeel besjost, zonder een soort van romantisch beeld erbij Ja, te creëren, dit is toch oerzaai wat we nu zitten zien? Ja, eigenlijk wel. Huh? Maar ja, dat is zo. Een drekplaat Ja. en wat wetter, meer is net. Ja, ja, Toch vinden we het mooi. ja. En toch is het prachtig. Ja. Ja, ja. Ja, maar ook omdat er niet meer is als dat. Dat is het ook. Juist dat maakt het mooi. Wat? Juist dat maakt het mooi. Ja, vind dat ik er wel. net meer is als Ja, dat. ja. Ja, de vogels, dat is prachtig als die erbij zijn. Als we die zo, zoals Juster Joen even. Ja. Toen wie het nog Juster, ja. Ik moet er helemaal bij komen. Maar Wanneer ben je nou van Juster naar We Jordi? binnen op Vlieland. We binnen op Vlieland. We binnen op Dat weet ik Vlieland. nog wel. Ja. We binnen weer ergens. Ja. Ja. Ja, prachtig. Nou ja, ze heerlijk, ja. Ja. Wat ben ik? Maar het wel op het inpakken straks, ja. Dat wel. We gaan naar een jelle horen. Ja. Dat we nog net. Het werk dat we net jaren, is dat net oors met kennen. Ben ik bang dat in bioritme nou in de war is? Als aan Ja? ben ik bang dat in bioritme nou in de war is? Als het aan ze Nou, thuis ik zeg komt? wel, ik denk dat het wat afvalt. Ja? Ja, ik denk het wel, maar ik weet het niet. Dan had je nooit vannacht een moment horen dat je dacht van... Nou, nooit. Nee, de hele nacht niet. Nee? Ik heb dus pas in dat restaurant, daar heb ik even op bedline, Ja, heb ik echt even gesliept. ja, Dus dat scheelt misschien. ja, Ik vind het wel heel lekker even. ja. Maar tussen ik altijd begin van een beetje even een jelle hoek of maar even op de bank. En dat doe ik altijd. Maar verder ben ik gewoon de hele dag in touw. En ik ga jongens om 11 of 12 is maar dan denk ik, nou dan wordt het zo langzaam hanteerd. Dan ga ik, maar dat ik dan uitteld ben, dat is net zo. Nee? Nee, dat is net zo. Haast Maar dan, toch sliep ik meestal iets goed. Ja, als ik dan naar bed ga. Dus het is goed om dat ritme maar aan te houden. En dan ben ik maar zo'n uur wel weg. Nou ja, dat weet ik niet. Dus dat is goed. haast gewoon een enorme bak energie in dat lichaam Ja, zitten. dat heb ik toen een keer verliezen op de dikte gekregen. Ja. Ja, Ja, het is wel weer. Het is echt zo, ja. ja. Dat ik soort energie had. Ja. Ja, ik word hoe langer hoe krommer, dat wel, een liedje daar terug, maar ja, dat zit het net in het paard. Nee. Gaat het ook heel geleidelijk? Of gaat Huh? het ook heel Ja, stadig? Ja, Ja? maar die recht, dat heb ik van mijn hart, dat is dus een Ja, ja. familiekwaal. Ja, mijn hart, dat ik. En toen het jonger was, is dat helemaal net? Of? Ja, mijn mem zie je dadelijk al omkomen. Ja? Ja, die heeft van alles heeft ze nog ondernomen, maar Ja. dat wie eigenlijk net een soort ontwant, dus ben ik maar weer mee ophouden. Ja. Rechthouders kregen ze dan ook. Ja. Dat is verschrikkelijk, want net Een alleen soort- dat een het soort corset? achter, dat het achter dan, dat weer het slimste net. Maar dat moest dan maar een elastiek, heel breed en wel, hieromheen. Nou, ik vind net het baan. En dat zeggen ze ik wel. Dus dat weer heel wel oor. Ja. Dus nu heb ik het allemaal litten. Ja, op een gegeven moment moest ik dan vanzelf dadelijk, dat wel, dat soort dingen. Het is men wel voor zwargen dat gebeurde. Maar daar ben ik letterlijk mee opgehouden. Ik ben opgehouden met alles, weet ik mij oordijs voor verklaren moest. Ja? Ja, dat heb ik hier nog toch. Nee? Als ik naar een feest ga, dan doe ik maas, dan doe ik dat wel aan. Als jongens ergens heen. Met gemakzucht of het Gemak, koud? ja, of- dat is ja, gemakzucht. Ja? Ja, op dat punt wel. Ja. Ja. Ja.
En daarom voel ik net, doe ik zelfs baas weer, dus net meer onder mijn mem. Dus voel ik net met al die dingen van gimpakje aan, gimpakje uit. Dat soort dingen. Nee, dat heb ik net niet zo. En oren sporten had ik nooit niet in. Nee, nooit. Nee. Ik zou het net weten, nee. En zonder sport toch zo lang, zo sterk Ik blijven. schaatste wel en wij zwommen wel, dat Ja. wel. Maar Ja. net speciaal in clubverband. Nee. Maar dat weet ik wel. Zwemmen en skiën. Maar Ja. schaatsen in het woord Fries vanzelf. Reetrieden. Reetrieden, Ja. ja. Dus dat wel. En wat leidt daar dan van? Dat is ik wat zwart. Dat is nevens mij een groot een basaltblok of zo. Oh, ja. Wat in Ja, maar de dat slik lebt het waait. net. Nee, Dat lebt het net, Nee. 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 het is geen zeehoorn. Nee. Nee, dat heet net toch, maar ja, je wist het maar nooit. Nee. Ja. Nou hebben we justermorgen en van de morgen nog net een mooie zinsopkomst, jongen. Dat goed is gitaar, maar het is zin op. Ja, ja. Maar Ja. hij is nou al op en Ja. we hebben hem net, jongen. Dat zie je net. Nee. Nee. Ik hoop dat we dat van de week nog wel een keer mooi Ja. maken. Ja. Ja. Want het is wel wat een grieze dag, Jachie. Het is een grieze dag, Ja. ja, net in het oors. Vooruit nou. Ja. Maar ik vond het wel een kleurrijke nacht. Ja, maar nou? Ja, Ja. ja, En goeie nacht al. ja. Hij heeft een goeie nacht, want ja, we hebben een hele goeie We hebben nacht. een goede nacht, jongen. Dan was me de hele nacht boeit. Echt weer. Ja? Ja, Ja. was me echt de hele Als nacht wij, boeit. als in de laatste jaren, dat hebben we nog thuis weer, dan werd een hele tour om dan in bed te krijgen. Ja. En dan woer eigenlijk ik de kleren net uit. Nee. Dus nou ja, dan werd het al geweldig als ik het redde, dat er alles uit deed. Ja. En één keer ging ik maar spannen al in bed. En dat hier zelfs terug, dat weer net echt handig. Dus hij er weer uit. Ja. Squan in. Maar hij heeft verschillende nachten teruggebracht, dat ik gewoon alles on horen. Ja, hè? Ik zei, nou, dan denk ik, we charmoneerd wel. Want wij slipten te jaren in gewoon ouderwets 2 persoons bed. En het weer wel zo, als we er beide dan een heel zo geworsteld bij de inline, dan slipten wij dadelijk. De hele nacht. Hij hield er ik nooit uit. Nee? We slipten de hele nacht terug. Dat heeft u lang op het been houden, denk Ja. ik van. Ja. We hadden een hele goede nachten. Ja. We hadden een hele goede nachten. En dat denk ik nou aan. Dat waren ik hele goede nachten. Ja. Dan was het dan gezellig te jaren in bed. En Ja. zo nou dan hoe ik nog wel eens wat. En dan wie hij altijd wil ter willen. Dus dan die er dan ik. Ja. Dat vind ik prachtig aan dieren dadelijk. Ja, prachtig. Ja. Maar dan werden we samen weer vertrokken. Ja. En hij hoefde er nooit uit. Ja, dat hier vanzelf dramatisch worden kan als er een nacht spoken hier. Maar dat deed hij niet. Hè? Nee. Een keer in bed weer het niet uit. Ja, een hele goede nacht. Ja. Ja, prachtig. Ja, heel Dus eigenlijk oneindig gelukkig geweest. Ja. Op zekere manier. Ja, dat is ook zo. Ja. Ja, dat is ook zo. Ja. En eigenlijk, daarna, terug die herinnering, Ja, nog ik steeds wel. gelukkig. Ja, eigenlijk wel. Dat is eigenlijk wel heel mooi. Ik ben minder evenwichtig. Al valt het oren net bot op met ik wil zo. Ik gezondheid er net meer is. Maar ik waas wel altijd even wat oorwinnen om uit bed te stappen. Ja? Ja. Maar ik doe het omdat ik weet dat ik ervan opknap om eruit te stappen. Ja. Dus ik doe het wel. Ja. Maar dat is dan op dat moment meer de wilskracht als het wollen. Ja, hè? Ja, ja. Dat deep down, zou ze wel lezen blijven willen. Eigenlijk wel. Maar ik doe het net. Ik heb er ook in één keer om te doen. Nee? Nee. Moest dat ik net eens een keer doen om Oh, het mij te wel van ondervinden? mezelf, het mij wel, maar dan vind ik er niks meer aan. Op een start denk ik, nou ja, wat win ik hier nou mee? Dan is er niks meer hoor. Dan ging ik er toch uit. Ja, hè? Ja, meneer kent wel zoals wezen en dan jou te gewoon om te. Ja. Dat Ja. dacht ik dan wel. Ja, dan heb had ik wel een dan reden. heb ik een goede reden. Als meneer een keer Ja. uitslipt, dan Ja. voor jou weer Ja, heel makkelijk. Ja.
Ja. zo is het gewoon. Ja. Het is een kwartier van Zuiden. Zal ik daar helpen om een Ja, boel een beetje op te ik ken het zelf redden? wel, want ik dacht er gewoon al in. Ja? Alleen nog die van Ober, dat moet even in een... En die van Brodsky, die mat oh natuurlijk ja, even dat apart moet er even, leggen, nee, hè? maar dit moet even in een plastic ding, want het is een beetje... het is ook net dat het Nee. beschadigt. Dat snap ik. Maar als ik maar even... dat shit nou, want oh ja, je kent verliefd. Ik heb alleen. Hier het zelfs in twa, nou snap ik het wel, want omdat het te grut is om het in eer te doen. Enfin, die kom ik wat checken. De rest dat, is al hier wel makkelijker. Hier hebben we Brodsky. Dat zal ik hier even apart lezen. Wist je nou, daar kwam ik juist erachter. Wist je nou, dat Ja, in dit boekje die zit? bus, daar zit ik een verhaal van mij in. Ja. En wist waar het Rick in schreeuwen had? Nou, van de meeste weet ik het denk ik wel. Welke was het zeggen? Anne Hettinga, de gast van Juster. De directeur van... Oh, nou, dan heb ik die, dat weet ik net. Want er stier wel in van die Kramer. Ja? En toen kwam ik hem, en daar trof ik hem. Hij Ja. kwam op mij al. Ja. En hij zei, "Jo, ben vrouw van der Meer." Ja, zei ik, "En wat ben je?" Ja. Want ik kon hem net. Nou, Nee. nou en zo heeft hij mij... toen dacht ik, och, wat ik hier die man even vregen had. Ja. Van wie en jou juster ik bij die jong van Koning van de Grijden. Maar ja, dat dacht ik was letter hoor. Ja. Dus dat heb ik hem letter nog even vregen. En dat weer voor hem de reden om mij uit te nodigen voor een peteer. Zo begon het. Daar is het maar begonnen. Maar ik vond het zo grappig. Ik kreeg dus Ja. Juster een boekje van Anne Hettinga, Ja. de directeur van Arriva. Ja. Die zei, ik ga een keer een verhaaltje schrijven. Ja, Ik bladder, daarna bladder ik door dat boekje en ik zag dat Jo daar ook in schreeuwen had. ja, En ik ging jouw verhaal lezen en dat is een verhaal over een busreis. ja, ja. En ik lees het verhaal van Anne Hettinga Ja. en dat gaat door literatuur. Nou ja, Want Anne Hettinga vertelde dat hij Prachtig. beddenpostzegels verkocht. ja, En in Isbrechten bij mensen onderdoor kwam. Ja. En dat wie de familie Tamminga. En die in de zomer Oh. die hield ik Onne en daar ging het over. oh ja. En hij eindigt dus, ik zou even Ik zien. heb ze nog lang dat al hier Nee, hè? lezen. Nee, lang niet. Maar het is dan wel de bedoeling voor zelf, want ik dacht al in dit boekje, dat heb ik als ik, maar de koers gewoon net opkomen om te praten of dit dat busboekje Oké. weer. Ja, maar ik weet het wel. Ja, Maar Anne Hettinga die eindigt dus met een gedicht over Douwe Tamminga. ja, En Joost schreeuwen over de bus. ja. ja Mooi, ja, hè? Ja, ja, prachtig. Ja, dat Herman dus zei, bleef nog maar mooi thuis. Van, Ja? het glijdt weer. Ja, maar ik hoef er zelf net mis worden, dat snapte hij ook wel. Ja, dat weet ik zo. Mooi. Ja, dit kan er eerst wel in. Ja, zeker. Ik moet die koffer nog maar inpakken. Ken die koffer ook even op de tafel? Ja, wist. Dat is wel zo handig. Alsjeblieft. Is de bak ijs mijn naam? Wat heeft het ook? Is er ijs mijn naam voor u? Nee, Ah, er zitten orendinkjes in. Dat die ik alleen nog in dit wasken om het mooi vol te krijgen. oké. Nou. Maar dit met wat plastic pas in. Eerst de orendingen. Dat is wel zo handig. Oh. Maar ja, wat ik vond, ging ik nog één keer naar de wc, hè, maar ik kan er nou haast zelf wel komen. Want... Ja, maar wist je wat we nog, Achie? Ik liet hij er straks uit. Wat? Ik liet hij er straks uit. Ja? En dan komt ze bij de wc Lons gewoon. Nee? Ik breng Ja? daar straks daarheen en dan komt ze vanzelf weer bij de wc. Oh, Dus dat is ik goed. is dan wel naar de dat wc. is goed. Ja? Ja, heel goed. Mooi. Ja, dat dacht ik nog maar even, want dat is ook clever als op een boot. Dat is hetzelfde kinderen. Ja. Ja, dat Ken vind ik dit zo bij elkaar voor je? Wat? Ken ik dit zo bij Ja, elkaar dat voor moet je? gewoon. Ja, Ja? ja, ja. Dat is het allerhandigste. Brodsky hebben we eruit, ja, dat klopt nog. Ja? Ja.
wel. Oh ja, maar dat heb ik nog nodig. Ja. Nou, dan hebben we alles al. Hè? Dat er maar gewoon in. Ja? Ja. Dit weer die kleedje, die is mooi nou? Ja, dat moet er ik maar in. Zo. Nou, en dan moet straks het ook wel gewoon in de tas. Dat hindert niks. Hek je wel dicht. We hebben alles erin. En waar heb ik mijn tas? Ik denk daar ergens, even ja? Daar. Die helemaal stikken is. Hoe is het nou mogelijk? Ja. Nou ja, ik heb er nog wel over ophouden. Dat dat op één dag gebeurt is heel vreemd. Ja. Ja. Oh ja, de bril en dit, dat dacht ik hier dadelijk wel in. Oh, kleer. Dan kunnen we nog even zitten, zeker? Ja, Mooi. Het werk hebben we dingen. het werk is klaar. Ja, nog even zitten. Ja. Nou, met mooi volhouden. Ja nou? Ja, prachtig. Dacht ik. Ja. Lukt dit goed? Ja. Het is een tas van mijn schoondochter en die heeft hem nog nooit broekt. Nou, Ja. Die zei, ik zei het in haar van, het wordt mij in de Christiet wordt het uitstuurd. Oh, mooi, zei ze, dan hebben we dan weer wat. ik zet hem hier bij de uitgang. Ja, Zo. Oh nee, hij mag ja hij moet er rechtop, want dan kijk ik hem nooit in, hè? samen. Ding, ja. Nou. Heeft die lintjes ik even om, want het hint misschien niks als het net gebeurd is, de binnenin. Nee, ga ik net niet. Mag ik even wat? Ja. Nou, het hindert misschien ook niks, je hebt alles zelf wel te plak blowen. Wist wel, er zitten van die, nou ja, dat hier bedroer helemaal, het hoeft eigenlijk net, het bloot wat zitten. Alles zit goed, domme Ja. dicht, ja, zeker. Nou, mooi. Zo. Ja, clear. En dan hier, dat moest indrukken, maar dat kan straks. Dat is zo leuk. Ja, dat is wel letterswaardig. Ja. Nou, dan mogen we even zitten. Ja, we gaan nog even zitten. Te wachten. Als krijgen alsof we op een bus wachten. Ja, nou, het is toch Hoe lang prachtig. gaan we nou? We gaan het 10 minuten. 10 minuten, ja. Waar maken we het nou over? Wat? Waar maken we het nou over? Nee, maar wat nou nog over haar? Wat hebben we nou net gehad? Maar er is dan heel soort waar we het net over de hand hebben zelf. Ja, maar ja. Van, We kunnen 10 minuten stil wezen. wat? We kunnen 10 minuten Ja, stil dat zou je wezen. kennen. Ik zal gewoon wel even zien of er nog wat is en anders dat het net leer. Ja. Maar ik ben blij dat het gewoon helder bleven binnen allebei. Althans, of we met de beide achteruit gaan wezen, dat we het net meer merkt hebben. Dat zou kennen. Ik denk Misschien ben we wel in een andere wereld te lonen elkaar met dit. Zonder dat we het in de gaten hebben. Ja, ja. Ja. In een niet bestaande wereld. Ja, dat kan, ja. Ja. Blijf in dein Welt und Ja. werde dich. Ja, blijf in deinem Land und werde dich. In deinem Ja. Land, oké. Die komen nou van de week, die man die is een kerkelijk man dus. Toen ik kwam weer superintendent, toen ik hem de eerste keer trof. En toen is het bisschop geworden, zie je hier. Dan wordt het net langer. En toen die wat wij nou hier nemen, zo'n kerk en samenleving. Dus dingen van in de politiek hier. Maar hij is redelijk conservatief. En hij is heel erudiet. En daar kist hij wel begrepen dat we dus hele drege peteren hebben. En Ja. ik zei dan, ja, dat praat alleen nog al uit routine. Maar dan heeft ik nog in eigen taal. En ik maak nu maar mijn gebrekkige opleiding dan maar, want op theologiegebied, ja, dan moet ik het gewoon vanzelf een studie hebben, om zo maar te zeggen. Ja. En, want dat gaat net goed bij de vrouw, dat komt net goed. Nee. Ze hadden nou de meesten alle de Bijbel loslitten, dat komt net goed. En dan kan ik dan een heel soort zien inbrengen, dat bezig ik wel. Hij snapt het heel gauw, was bedoeld. Want dat is al mooi vanzelf. Ik hoef het net nog een keer uit te lezen. Want hoe mijn Duits ik is, hij snapt het direct. En nou, die vrouw die speelt er een hele leuke rol in. En het jammer is dat ik haar net goed verstaan kan. De manier waarop zij praat. En,
Maar ze is verder wel heel leuk erbij. Dus het is wel mooi. Maar oerdijs, dan ben ze meestal naar de koffie, dan gaan ze fietsen. Ja. Alle jaren hetzelfde. Een dag naar Frenscher, een dag naar Makkum en Workum. En nou ja, alle dagen hebben ze dan wat, dat doen ze dan. Nou ja, ik weet net goed. Hij heeft een paar keer een TIA-hand. Hij is nog een heel stuk jonger dan dat ik ben, maar goed. Net met helemaal zoen. Dus het kan ik wat minder worden, maar ja, dat zoekt er wel. Ja. Maar het is heel leuk, maar het is ook inspannend, zo'n weekend. Ja. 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 Maar wel goed. Ja. Ja. En dan stuurt hij alle dagen, nee, geregeld stuurt hij mij dan het laatste uur. Interessante stukken uit de Süddeutsche Zeitung en uit ik kreeg een boek, een oude Romeinse filosoof of een wetenschapper, een staatsman, Cicero. Er is een blad dat ze heet en nou ja, interessante artikels stuurt hij mij toe. Of ik dat goed vond. Ja, ik zei maar, ik garandeer net dat ik ze al hier lees. Want dan mag we het dan hoe gaan. Nou, dus dat dacht ik net. En toen, een van mijn beppenzusters, die werken bij een heel jaar, het studeert er net, maar is er ondergang bij de Bildungsacademie, de Doggerzij. En dat is heel interessant. Daar ben ik nou ik bij, omdat ik genoeg heel daarom bijdragen heb dat ik er nou ik bij hier. Alles leidt om heel te worden. Dus ik heb nog betellen, dus ik heb er nou ik bij. Die moest ik dan die dingen, dat zei hij tegen mij, stuur ze maar naar mij terug. Ik zei, wist wat, dat heb ik in het begin in. Ik vreeg je Eddie dus wel of ze rechtstreeks naar daar stuurt. Dus dat doet er nou. Ja. Dus ik heb nog 2 klanten in Nederland die artikels ik lezen van hem. Zus Aggie, Beginnen? zullen we dat wel? Ja. Hoe organiseren we dat? Want Ik zou nog even naar de wc's zo, dat kon nog. ja, dat komt wel goed. Ja. Maar dat was Brodski als vaarwel. Ja, zeg het nou dan? Doen we dat hier? Ja, dat is en rennen we daar nou eruit? Ja, dat is goed. Oké. Brodski. Wij moeten ik stingen of zitten Nee, omdat dat is het wel zitten. Dat dacht ik. Oké. Zo gek is nou, ik vind dat. Oké. Ik zet een heel eenvoudige dicht. Ja. Vaarwel. Vergeet en oordeel niet te hard. Verbrand je brieven als een brug. Keer niet meer terug. Dat de weg die je gaat manhaftig mogen zijn. Eenvoudig en lijnrecht. Dat in het nachtelijk uur het stille sterrengoud voor jou ontvlammen mag. Dat hoop zich bij jouw vuur de handen warmen mag. Dat er maar sneeuw mag zijn, regen, zonneschijn en vuur vol razernij. Dat jouw succes ten deel mag vallen, veel meer dan mij. Dat ze maar fraai en groots mag zijn, de strijd die binnenin je woedt. Ik ben dolblij voor hen die mogelijk van nu af aan met jou dezelfde kant op zullen gaan. Amen. Dat staat er niet bij hoor. Dankjewel Aggie. Dit weer dan. Dankjewel. Ik vond het een fantastische nacht. Wat? Ik vond het een prachtige nacht. Echt Ja, weer. nou? Ja, Nou, ik. prachtig. Ik. Nou ja, het kan wel eens weg. Dat zeg ik dan tussen altijd. Het kan wel eens weg. Zal ik die Oranje helpen, Jos en Loeke en daarheen brengen? Ja. Ja, let het maar wel. Ik mag nou die boord wel helpen. Ja, daarom. En dat dan wordt wil net ik op mijn even geweten zien, hadden waar ze is nou het die envelop? Wat voor envelop? Nou, waar het kaartje in zit. Weet je wat we doen? We brengen die eerst daarheen, want hij mag hierin zitten, of in een koffer. Nee. En dan zoeken we of Ik in een... hield in een envelop. In een beetje crème-kleurige envelop. Van A5 formaat. Nou ja, ik heb me nooit uit hoeven te halen. God, dat zou nog toch wat wezen. En dat ik er nou op hier zo'n ting. Ja.
wil zich er nog net om zocht hier, want dan hie ik het wel eerder doen. Nee, hij zit er net in. Nee? Nee. Dat is ik wat. Dat is hem net, dat is een krantenknipsel. Hij zit hier absoluut net in. We hebben nooit uit hoeven te heljen. Nee. Ja, ik heb alleen nog... Je zit er net in die toilettas? Zeg dus even in die varkant van Jenne, die. Ja. Maar volgens mij ik net, maar we kunnen even zien. Daar zit een krantenknipsel in, maar Wacht meer eens net. even. Nee, dat is de krant. Godverdorie. Of maar zit op het eiland blijven. Ja, dan bloot je. Dan kom ik je nooit weer voor. Nou ja, Dan heb ik nou een vakje. ja, maar hoe kan dat nou? Ik heb geen enkele reden om hem weer uit te heljen. Nee. Ik kan me helemaal net jongen. Nee. Nou, Dat is hem? ja. Hebben er toch maar andere dingen eruit. Oh, gelukkig. Mooi man. Ja, ja. Er staat nou het 06-nummer van Gerard op. Ja. Nou, maar zo een keer wel op dat er op die spel past. Ja, dat is ik zo. Ja, maar dat is sowieso zo dat goed wezen. Als ik dat dier bed dier. Nou, oké, opgelost. Hè, hè?